Ah, guia, de maar 12 vlo, de maar dat falseren, mi man. Mine wanneer je de maar dat de preekjes schrijf, joh. Ja, man, de maar vals. Ai. Omdat de ome mai konja, de mai kokori, na ome so fast lady, in chari money kopoti, maar we otaiji you, taki karo no ap you money van oudu. De maar dat ik kom. Wacht, man. Ano de maar dat pe? Ah, joh, na de maar dat pe, joh. Bungo. Wat bif ko na de man. Ja, man, de maar doe lek de maar sababu ko. Ja. Alles aan skrija okona truenja, we kom fuko priki awortu. Ai, brother, na de man na de maar 12 vlo toch? Ja, na we na de brada futo avlo, mi Ja, brada. man, we wakai preek so vals, we wakai preek nu ja. Van you sap tak we prik false, mi brada. Van you sap tak we prik false. Je ma bowen so sa we de brada futo avlo taki sa false giu. Na blaka ma Jesus. Na blaka ma Jesus. Die gwa kerki de mai te you with Jesus. If any na Bible. Isap sabia. You know any na Bible toch? Brother, kono go in discussion. No, I'm not going to discuss. I'm not going to discuss. Hey, Uno go, hey. Shalom, wagi ala praise and glory, atego gado. Ahaya ashan ahaya, bahashem yeshaya, warwakadash. Letter to the church. It was my card you neng, na omdat hij zo shine tap you. Maar if you have a Bible, preek is hij moet spreek. That's right. 12 flow this, 12 flow that, masaya do. I want to gado that you ano do, sa you must do. You know kai tak head day, of your she head day. Like the shuffle like profeta Facebook. Send it 12 flow opoko. O mijn kerkie en laat de lady. Omdat dat waar is, zou we preek. Het tot je silly. Minstens nog een geef toe. O many no es riba neti. Brada you e fira ye. Not you ati check you slevi. Me know you feyan. Loko sukuf kokir me. Corona i waka freya tap you kerkie. The slip me. Ate shot to make me solo be now slefi. Want Satan no do that. En mention na fu prati ey. Go na kerkie no o make it throw a bribi man. If you had me on my word you now a wisi man. Hede we klagen op Facebook. Lekwa umas ma abrede na gi Israel de rest na gi de haters ma. Mi go in a warret like die Paulus go in Damascus. Er was no belok mi tak look for Sampi e fadon gwe. Zoveel haat, zoveel struggle but still standing. Go to me op preeking en next time maar stoppen ey. TPC blakka, a moeilijk voor suma yere taki. Maar dat te pura fast for haya gado shi wasani. Het was a grond op e haat, they want that gado kissy. Hey membre ne terja, mo poja na ngai digi fasi. When they fight you, they mo la for day. They don't like you, maar they carry you day. They hard you, that na last they were prophet they is big in a country man as so shame. They fight you, they mo la for day. They don't like you, man they carry you day. They fight you, that na last they were prophet they is big in a country man as so shame. Ala also Adventkerk, ano ala also abigado. Vakantie job no make she money, dat liep you score. Mi ege ervaring sa maak mee. Gado kalmi le kwa mooses, dus vrij mi volk no fara o. Kom eens maar in hard we, maar next we no dwanga. De vi no loop staan, we prik no fast, no one make a hard way. De kid de papa voor ma wotu voor a higher. De one prophet take is big in een country, man a so ching. Alla de blood of me, de ready in a spirit. Prik a wotu alla say, we ne druk je fuko teken. De tese koma, we ne sak aus refugee. De want a once a hori dodo, kisa kroon na en ede. Zoveel taki, laten ze maar doorpraten. 12 is geen gang, we zijn geroepen door de Abba Vader. Mensen zeggen wat ze willen, maar dat boeit me niet. De weg naar redden loopt niet langs een mooie luxe woonkamer. Met de Bijbel wil niet zeggen dat je een christen bent. We kunnen preken zonder te vragen naar een kopercent. Haya gado you we break you want up you spend. Ze willen ons zien hangen aan de boom van de Timberland. Strange fruit, they fight you, they mo love hanging from the poplar tree. They don't like you, maar they carry you. Ja man, a mensen zijn nooit op het ego taka mo gemakkelijk. Maar profeet mama zei taka waarheid, nooit naar furu mati. They fight you, they mo lopen naar gado. Maar toen aben naar een chosen seed. En ook appel, Israël, chosen man as so shing. Ja man, 12 full die elect, 144.000. Letter to the church. Shalom. All praises to the Most High. Shorty fell in love, now she doing all my drugs, young baby in the club, like lil' mama in my eyesight. She go home with me tonight, we connect like Wi-Fi, yeah, you on the table. Okay, ito wa lazy wa sweetie, blessy wa sweet konaini. Ja, zoals altijd. Tayo bigitak zo'n topic. Dat je mag rekenen tapu verrassingen.
Maar we lezen tekst ito we lezen. Dus uno meke tum sila nga. Inleiding no lang ano. We lezen tekst aan met lezen net. Ik weet niet waar we uitvielen. Maar a tekst aan we lezen. O de a tekst die me puur uit Jeremia hoofdstuk 6 vers 7. A titel voor a video na disi. Nogmaals, kom sorry sa na video in titel. Dis na titel voor a video. Dan you sabi. Dat na a titel voor a video. Plandemie, wolven in schaapskleding en blinde schapen. Het is wel lezen met baralas maar audit idee. En wanneer je ook mag kijken, meneer Michael hoor. Maar me lees a tekst Jeremia hoofdstuk 6 vers 7. Jeremia 6 7. Pe a woord schrijf zo. Sorry, dat is vers 17. Ook heb ik wachters over u gesteld. Luistert naar het geklank der bazuin. Maar zij zeggen, we willen niet luisteren. Er ook een wachter tapu a muur. Natakaka warsko you fu desandi egong. En fa a warsko ego boen luid. Het wordt luid gegeven met een trompet, een bazuin. A wachter, den op het a wachter dat pe fusribi. Nee, a wachter dit op a muur fu ma shi gwego helloway des ma fusi botaki. Helloway, fushi fara. Fushi tena toekomst geestelijk fasie. Fusang e consort gevaar, e consort ontwikkeling de. De a wachter, a waktima abilik woroko, fu brona tapat tutu, zodat desma deskapu wiki. Zodat de kasabi saipsa, wat er komen gaat, bakrabotaki, sa e gebeuren, zodat de skapu kan bereiden schreef voor, tapu of vluchten, of aanval, of verdedigen. A woroko fu a wachter tapa muur, na fu ore ai na tapu de ontwikkeling in a maatschappij, geestelijk wetak nono, tapu de ontwikkeling in a maatschappij, in a gebeuren rondom wie des kapu, fu man de wang die oordes maar op de hoogte luku disep zijn na grondtapu dus dat isabi naf you do nanga info sa you denk dat you moet doen maar mi tegen you dis epsa dis de mai doere dus ko bereid voor ko begi ko de a ingesloten mek un begi mek wie voorbereidingen so dat tego gados refi tegen wie ook heb ik wachters over u gesteld, volk. Luister naar het geklank der bazuin. Maar zij, de schapen, een meerderheid etaki winoayere. We zijn niet geïnteresseerd. We willen niet horen, we zijn niet geïnteresseerd in wat je te zeggen hebt. Zij is je koekeko, nee. Ko libi mooi, meko libi vrij, a libi moes libi, het is leuk. Ik heb 4 video's, dacht ik zo. Sa focus tapu Adventkerk in dit geval. Omdat de bribi taki, was zondagswet moest komen eerst. En te unshi a zondagswet, da usap tak, ja, nu gaat het gebeuren. In de tussentijd, in een hergrond tapu, alles aan lockdown. Alles aan fasi, alles aan klem. Build back better de maitachi. Na 666 systeem. Oké, ik moet dit ook hier weer droppen, zodat minaf edit next. Build back better systeem, 666 systeem, nieuwe wereldorde etekunu. Maar de Adventist kijkt uit naar de zondagswet. Terwijl de zondagswet de in alle de wetgevingen voor alle de grondrechtbouw voor jaren op jaren sinds Ellen White ting. Maar ze kijken uit naar dat triggermoment voor bereid deze review voor op dingen die moeten komen. Terwijl no, hoe den dingen dik tak bijna weer door naar einde ving.
En omdat de wakti wansani die moet komen volgens hun, het moet nog komen, het is het triggermoment voor hun, dan is alles wat nu gebeurt gewoon niks. Geen gevaar. Het is maar zoals altijd. Zo, we lopen de voor video. En omdat we dat je voor de denominatie dat hij dan de toepasbaar, want alle de clubjes doen mee naar atori disi. Alle de clubjes. Of naar sportclub, of naar politieke organisatie, of naar de gralanti, alle de clubjes doen mee. Allemaal doen mee. Allemaal doen mee. Financieel systeem, religieus systeem, score, politiek, allemaal doen mee. Bijbel leren nu in Job. Job hoofdstuk 9, ik meen dat na vers 24, agron tapu disi de ina anu voor de goddeloze. Sumai tiri na agron tapu disi de goddeloze. Suma etiri agron tapu disi de goddeloze. Grondtapu de ina anu is gegeven aan de goddelozen. Suma etiri na grondtapu disi de goddeloze. Satan is de god deze eeuw. Suma emekutron kiespositie in grondtapu disi Satan. Satan is de god deze eeuw. Suma emek you kiespositie aanzien in agrondtapu disi Satan. So, alle den club in agrondtapu disi die door een bepaalde level, ik doe mee. Ik doe mee. So dus dan, zij rekenen psa, alle knikker, alle speler, alle club die doe mee, o actie den achterban, jere, doe mee. That's it. Dus, we lezen Jeremia 6 vers 17. Dat we lukken, want ik heb nog een paar teksten. Dat we lukken wat eerste chatvideo. Sana denki. Medisch gezien voor een kerkie, Seventh-day Adventist Church. Wat dit betreft. Als ik die ding grondtapu, hoe benadert men het? Zijn ze wachters op de muren? De volgatori, zal ik vervoeren trasma beka volgatori, tak, hey, dit is niet gekomen uit de lucht. Dit is niet gekomen uit het zand, uit het water. This is planned. Wat gaan die wachters ons vertellen, denk je? Wat departement de in een kerkje disi? Wat gezondheidsdepartement? Sana a officiële benadering voor a health ministry ten aanzien voor a gebeuren disi. So te you sabi sana a benadering voor a health ministry, dat you sabi sana a boskopu gwego miti na achterban. Dabung mi denki voor luku a eerste video voor sabi sang a health ministry, a gezondheidsdepartement voor a wereldwijde kerk etaki de shatori. If do make this thing gehoord, Jeremia 6:17, wins aan openlijk. Maar ko arki if do jiwan warsko je vasitak ere, of ko arki tesi luku if de do mee of niet. Hello, I'm John Bowman, medical officer for Adventist Health here in Tillamook. Over the last 2 to 3 weeks, I've become increasingly concerned that this wonderful vaccine that's been created so miraculously is not going to be used. We need for 70 to 80%
of the population to get this so we can eventually get back to, quotes, normal. I don't know what that will look like in the future, but I know it's better than what we have right now. The vaccine is safe, it's efficient, it works, and it cannot cause disease. Well, this is a unique, brand new virus, which means nobody's had it before, nobody's immune, we're all susceptible. It's highly infectious, and unless we develop some sort of immunity, we're all going to get it. And that's what I would like to avoid. So herd immunity comes from the farming community and implies that a certain number of individuals, cattle if you will, have to be immune to a disease to prevent a pandemic wiping out the entire herd. So we need to get to that level where there are enough people vaccinated or immune, whether it's naturally acquired from obtaining disease or from the vaccine, in order to prevent a pandemic spread. We live in a free society, and I wholly support your decision to use or not use this vaccine. I just want to caution you that if more than 20 or 25% of us decide that that's not for us, we will not attain that herd immunity that's necessary to get rid of this virus. So when we look at the development of this vaccine, there has not been a single step shortened or avoided to accelerate the development of the vaccine. But instead of doing one step, continuing to 2 steps, to 3 steps, to 4 steps, to 5 steps, we have shortened those courses, so we're doing step 1 and 2, 3, 4, and 5 simultaneously, which has shortened the development time from years to, in this case, 9 months. So in the case of the Pfizer vaccine, there has been about 36,000 patients studied in the study. In the case of Moderna, it's about 44,000. That's a total of, it's about 34,000. That's a total of 70,000 patients that were well studied. Of 70,000 patients, there were zero serious complications. There were a few allergic type reactions. People got headache, people got fatigue, people got body aches, but there were no serious reactions in 70,000 patients. But I believe that it's extremely safe, it's been well studied, and no shortcuts were taken in the development of this vaccine. So that isn't possible. The vaccine cannot give you the disease. This virus is a type of virus called messenger RNA, which is a single-stranded helix. This is only a single-stranded piece of genetic material, not a double-stranded. It cannot penetrate the nucleus where the DNA resides, so it does not manipulate the DNA. So we're only taking a tiny little bit of it that cannot replicate the virus. We're coating it with a lipid, a fat if you will. That's put into the injection, it's taken up by the cell, and then the cell manufactures the spike proteins that we find on the COVID virus. So it's not possible to get the disease from this vaccine. I believe that someone has to go first and someone has to go last. I think there's plenty of time for us to fall in line where we feel comfortable. I want to thank you for listening to what I had to say and seriously considering the use of this vaccine. I think it can make a difference, and I think it can get us back to normal. Get us away from using all these things that are so distracting and so non-personal. Let's get back to life that's normal. Daar heb je het in het kort gevolgd.
Disi dus na een officiële standpunt voor a health ministry of Seventh-day Adventist. Je ook toe, maar kan er dan een broko verstaan voor a ingristongo kan volg taki na precies zonder afwijking fagoron tapu edenki fator disi. Zonder afwijking fagoron tapu edenki fator disi. De meneer heeft onder andere 2 woorden gebruikt. Een wondervolle ontwikkeling voor Fini adressie van Sikidisi. Wonderbaarlijk. Dus if mim arki abrada, da bijna na Jezus kon voor tja abtibatra of een heri container voor adressie gi agrontapu. Wonderbaarlijk zegt hij. Hij gebruikt het woord wonderbaarlijk. Hij gebruikt ook het woord miraculously. Wonder, toch? Miraculously. Wat wonder. Wat wonder. Wat wonder. Welom dat tipsa eventjes. Verder heeft hij gesproken over de normale vragen die gesteld zouden kunnen worden. De normale vragen die gesteld kunnen worden. De meneer die dus een medische achtergrond heeft, nou een Seventh-day Adventist, ede voor a health department, awan die mim arki luku if nou een wachter tapa muur in a kerkje voor bar mitachi jere luister je bent vrij je keus, maar toch wabif tegen die jere, maar er is totaal geen verschil na if mi bo arki bijvoorbeeld BOG ja sadema etaki of CDC voor Amerika of RIVM voor Holland. Totaal geen verschil. Eigenlijk wordt dit heel ding de hemel ingeprezen zelf. Van wonder tot een middel van Euroko, gevaarlijk goed. En dan kan je in een kiesiki ving en aan je creëersiki in je en aan Euroko in je a, toch? Uno spreekwoord uit in je a. Nee. Het gaat niks aan je doen aan je creëersiki. Terwijl no zo. Onleesi taki, onleesi in een nieuws, onleesi. Ano srana nieuws kan de. Holland nieuws, onleesi taki. Des maar die kisa behandeling, ades maar dat panya a soort variant. Maar nee, je gaat er niet ziek van worden, zegt deze wetenschapper voor Adventkerk. A kerkie de etaki wap de profetie. En wie na de waktimanga korontapu want gado kiezen a gemeente dis uit voor berei agrontapu voor a komst voor Christus. Voor tjari a eindtijd boskopu in agrontapu. De meneer heeft heel veel dingen gezegd en ik was even opgestaan, dus mino notergo doro. Maar aan het eind doe ik volgt dat oké, is dit een wachter, ja of nee? Is dit een wachter voor ons? Ja of nee? Mijn conclusie persoonlijk is nee. Nee, want if mim arking is alles veilig. Niks aan de hand. En one of de more belangrijkste is de attackie, sang popcorn in mi ede, en het gaat herhaald worden straks ergens in een andere video. Uno nou een kudde meti. Daarom doet dat herd immunity. Wat kudde meti? En if je een boon dekkingsgraad, dan asan o gwebaka. Dus een geestelijke, een medische wetenschapper voor een kerkie etegono. En dat na een wereldwijde visie voor een kerkie te Adventist health taki gezondheid sani. Dat na een wereldwijde visie sa ogo in een heer grondtappen vina China ide, Amerika ide, Srena ide. Men volgt wat health Adventist health zegt, oké? Dus nou onjere een juiste man die taki van luister. We zijn deel van een geheel. Alles maar vrij. Maar ja, we verantwoord toe.
We gaan je niet verplichten. Nadat die meer. We gaan je niet verplichten. Maar je bent deel van een geheel. En dan denk je die ook gewoon dadelijk morgen duidelijk qua visie. Door een geestelijke no. Een geestelijke. Ook morgen duidelijk in een woord voor een geestelijke, een evangelist, een bigimang in een kerkje, een bekende. Ook dat je morgen duidelijk mee kan verstaan, Seventh-day Adventist, dan de kerkisme. Dat alle den club doe mee naar autorities, no vergis je. Alle den club doe mee naar autorities. En wat ze doen, de draaien de achterban, dat de beïnvloedt de achterban. Te you no suku onder suku lazy visrefi, dat you no sap van de euroko, maar tjepoti gado ben sarmi mi be de bezig onder suku asandi sinds het begin, dan zit ik, oh, de mij gebruikt alle maatschappelijke groepen. Zo gaat het in deze wereld, door gebruik acteur, want de acteur heeft 10 miljoen volgers. Door gebruik zanger, want de zanger heeft 100 miljoen volgers. Door gebruik influencers, want de influencer heeft 10.000, 100.000 volgers. Door gebruik de kerkie, want de kerkie heeft zoveel miljoen leden. Door gebruik voetbalclub, want de voetbalclub heeft zo'n miljoen Patreons leden. Door gebruik politieke partij, want de politieke partij heeft zo'n duizend of miljoenen leden. En zo ga je door. En door gebruik bedrijven, door gebruik de bankinstellingen, voeding beïnvloedt desma dan een hoogste autoriteit. Wij verplichten je niet, oké? Je bent vrij in je keus, oké? Maar weet dat je wel deel bent van een geheel. Dus sap je verantwoord toe. Je bent deel van het geheel, je vrij. Uno verplicht je. Maar je op je verantwoord toe. Dus dadelijk wil lukken. Even een geestelijke voor een kerkie. Een wolven is schaapskleding. Hoe je een medische wetenschapper ba. Dat wil lukken if een wolf is schaapskleding. O tegen je morgen duidelijk. O manipuleer je in je denken of niet. Voel je volg like een brenis kapu. Voor gwego tek you dede. Of, tak ken trafasi, voor the time being, de deel voor een Satan systeem. Want we hebben een video ook toe, voor de sma die neke, de nespang, ze volgen maar. En niet eens weten, dat sang spoit die poten des king abi anen voor Satan, Lucifer schreef. Lucifer, I ain't making this up. We zullen het zien, we zullen het zien, we zullen het zien en horen. Jeremia 7, 6, 17 taki. Moet je wachten op een muur, die ook knapt op een muur, die ook luku soort gevaar die in een grondtapu ekong, in een foto ekong, of door een foto, door een zeven foto. Dan een wachter dat die, o meki bari tabu tutu, maar dan if you want op de hoogte, im standby voor arki, if you jere a tutu, dat you sapsa ekong. Maar nou, if a wakti mang breni, if a wakti mang no deta penroko, if a wakti mang nou een sell-out, dan heb je een probleem. Vooral ook to te you taki, nee, a wakti mang wel bro, of wakti mang de die wel bro, maar mi verkies of no arki. Je bent niet verplicht hoor, maar joh, dede. Ko lees op een video sa arkisonet, Jesaja 56 vers 10. Jesaja 56 vers 10. Dis moest de one video gi alle religieuze sma. We teki tide a Adventkerkis pemina lid, lik wan voorbeeld en mekaar de brada nga safmi. O lookout sa epsa. Lukusuma de gebruik voor beïnvloed je. Want een hoop van de geschoolde mensen die ik zo waardeerde en apprecieerde en opkeek. Geschoolde mensen met hun internet en al en hun intellect en diploma. Na de sma die gwego teka behandelen kak ba. Maar hoe is dat gekomen? Sabe de a motivatie voor dat? Wat heeft hen gedreven? Wat heeft ze gemotiveerd?
I don't know. Maar ik kan tegen je, invloedrijke mensen zijn er. En die invloedrijke mensen beïnvloeden. Dat ga ik je nu zeggen. Als zo satan euro ook ba. Je sap een vrouw die dekar Ellen White. Als schreef van pressie. Satan ook gebruikt de licht. De edemang. de edemang. Minotak domri dat. Minotaki invloedrijke mensen. Dat mitaki. Want soms leden abimoro invloedlijk domri. Invloedrijke mensen. Vaak zijn deze invloedrijke mensen niet echt mensen die verbonden zijn met Christus. In al de denominaties heb je mensen die verbonden zijn met Christus. De serie Christus. Christus teki de serie de ati werkelijk. En ze zijn in touch met Christus tot zover we weten. Zo, tesowasma, shiwasani, obario, zo heb je ook voorgangers die de sabi saipsa en dat tegen als het nou populair is, gewild of niet gewild, tegen you. Zo invloedrijke mensen die beïnvloeden de rest. Het zij goed, het zij kwaad. Skorosma srefi. Skorosma, boom boom skorosma. Die kroiki mi potin de saka. Boom boom skorosma. Die waren blind. Die verkiezen blind te zijn. En die leiden schapen, hun vrienden, de dood in. Lees Jesaja 56 vers 10. Jesaja 56 vers 10. Even hoor, ja, vers 10. De wachters zijn blind. Wat zijn ze? De wachters zijn blind. Minemek spotu fusma nangasma di breni. Maar toch wordt ik een voorbeeld naar verlof. Unemek spotu nangasma di breni. De no actieving. De no bij verkiezen dat die, maar het is zo gegaan of zo geboren. Maar ze zijn wat we noemen blind of slechtziende. Kotak minanga US dong na ini Maracana brachong elukwa mooi play fu brachong tegen Argentinië. Milus Argentina baka. De teki a Copa America leuk. Maar mi ekra gibrachong. Noas aspa tumsi. Mga yus doy na a Maracana. Mga yus doy na Maracana. Ugo te kwa fatu gewoon. Us doy na Maracana we luko brachong et pre tegen Argentinië. Het is een gelegenheid geweest voor ons. We teka play we luko. Nou nee maar gooi na gebied. Nee maar gooi na gebied. Was speler voor Argentinië. Floramang. Urip. Maar het is niet duidelijk te zien. Dus dan ref taki. Vaar. Wogoluku vaar. F-A-R. Wogoluku vaar. Want als je duidelijk heeft werkelijk aan mijn slide tik nee maar tape enkel of niet. En heeft nou een pin. No ref longwa cc fuluku tapa vaar. A monitor. A herhaling. Ref eluku. Nee, maar kon snap. Nee, baka ref mix zo. Meluku. Ref eluku. Messi schreef waka kontak. Of a primus go. Na pen of niet. Ref tak. Wakti. Ik ben blind. Minamashi. Mineshi next, tapa monitor, ik kan niet zien, ik ben blind. Mineshi zei gebeur, mineshi no alleen, mineshi no speler, mineshi air monitor. In feite, mineshi no as matapa veld. Na skin firi melo, me doan sani,
En nee, ik zie niks. Wat zou het zijn, hè? Maar dit nog geweldiger. De waktimang die zo belangrijk voor je eeuwig leven. Jesaja 56 vers 10. Want dat tego gado voor Abraham ahai ataki me egiu waktimang tapa muur. Die o luku saigo saikong dat o brouwan tutu zodat ik kan vluchten, ik kan bereid voor of ik kan bieden weerstand in fiti. Nou, we lezen Jesaja 56 vers 10. De wachters zijn blind. Ze allen hebben geen kennis. Ze zijn allen stomme honden. Wat doet een hond? Een hond hij blaf. Waf waf. Waf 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 waf. Waf. Iemand staat aan de deur. Kijk even. Mijn vertaling. Adag of me e blaf. Waf waf. Waf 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 waf. Waf. Dame ben mi e de janaram. Dame luku. Want dago tegen me. Hallo Michael. Iemand staat bij de poort. Kijk. Maar if adago voor me. Adede wiki wang. Want wagi ben dan kemi denka be dede mi show e kon deka dede. Mana koma abende. If adede wiki dago. Shisma na poort. En abigi mek zo. En minoyere next. Waarvoor is die hond daar? Voor niets. Is een zuurstof en brokjes en rijst en watergebruiker. Hij is daar voor niks tenzij mi wan dagu nanga samka koiri taki of sang. Maar ane bescherm mi, ane warsko gimi, ane betin things. Gisang you ab na dagu. Waarvoor hebben we wachters op de muur in de gemeente? Gisang u abi de wachter des maar die abi geestelijke ogen voor barju. If je loopt ze of niet. Want net die be make me roko. En if me make me video. De adagu etan edwen roko. Dan moet je tahi wachti bello. Of fadaguning. De wiki dagu. Blaf. Was ma kan de na poort. Of gewoon ay bemoei. Of ay want trasma. Of was mij wakatapajari. Iets. Of wan pingo of sang. Ma adagu etaki. Ay warsko. Maar te adagu ne dwe uroko gisang adagu de dape. If you kerki no e bar you fu saip sai na grondtap of berei you voor gisang de wachter de dape. Ko lees het tekst het wel lees Seventh Day Adventist. Laten we kijken en analyseren een video zo luku fu a wetenschapper Adventist Health meneer Bolman of broeder Bolman, zei tegen no alle mooie dingetjes over een plandemic in zijn onde. Ino siki fu asan sa je kisi ano creëer siki na in you, ane manipuleer you cellen en you denena. Het is totaal veilig en eigenlijk fu go terug na als je het libi fu no. Vrede, geen gevaar. Beter ontekeren, want het probleem is dat dit is een wondervolle manier, sagado antwoord en een wonderbaarlijke antwoord, gado give gunas adresse disi. Vrede, geen gevaar. Dus if u arki, aman die wetenschappelijk fasimu, de wan wachter in a kerkie, if u arki en wo de. Koluku sang a tekst tegen Jesaja 56 vers 10. De wachters zijn blind. Mi be abang bigi omo ook toe. Wat bigi omo on Waldo. Veldkamp. On Waldo. Be abwang, ik weet niet hoe oud hij was. Mi be da milo. Da mi be tami grandma. En on Waldo betang tu oso semi grandma. Naast was mijn tante, Waldo en dochter, nanga en masra, nanga en dochter, nanga mijn nefo, ingisma, Veldkamp. Say dat hij a pabetang Waldo, nanga tra dochter. Waldo ben trong
wakti mang na a houtzagerij mi vergitaning tapa uku. En dus tembe wakagami tata kwata pasimetahi. Me wakafu Skyporstraat Guami tata Marinus van Dorenstraat. Of tembe mo po skoro soms. Dan fa a houtzagerij dit nik na a kwata pasi. Dan meshi mi omu aladei. Soms temepsa omu daai. Mabaga na net yur temepsa. O waldo 99% van tembe haar abejonko. Dus dan, ik vond het zo gezellig en grappig. Dus temi bepsa, dan mis je onwaldo we wat bigi omhoef me. Desrivi, dan me bebargen. Bij! Onwaldo, dan be skreki. Wan wachti man. En dan wan hebi uroko, wan verantwoord uroko. Wan gevaarlijk uroko srefi. Wan wachti man, nom sribi. Wan do verasio. Maar ja, poti abikel solek vertrouwen de euroko tanga de de suku de money. En de bedrijf euroko mee voor gide bigisma soms uroko. Maar nou een gevaarlijk uroko. Wan wakti man moet daar ai. Want na gevaar, jude dape voor lette tapu. Voerman tak voerman ook of voerplanga. So, te wan wakti man esribi en no tak fu kerki gado people da wawa mama probleem. A wakti man de dape tapu de skoto fu a foto a gemeente a kerki lontu de bribi sma en a wakti man esribi. Hij is van niets bewust. Hij houdt zich niet bezig met de ontwikkelingen. Anders heb soort gevaar de in a grondtapu. Anders heb sa de ma e plan met wie. Dus if a man dat no sabi, dan mika skrifi gi misrefi, lik lid, lik gelovige, minya aikba, mi dedekba, want if a gevaar sa a muur kom met wie, da uno ja dede, omdat dede, klarikba. Want in de foto fu fossi, lugo ja palmetuin, wan bigi for de, palmetuin, for Zeelandia de. Abrasei, yu abi, fadapening, Abrasei, New Amsterdam, nou een fort ook toe. Abrasei in abusi wan presi, wan trafort moest de ook toe, want mi lezen wan ouro geschrift tak toe fort bij de Srana Liba. Of tenminste 3. Wan Fort Zeelandia, wan New Amsterdam dape en wan Morofara Mofoseva Liba. So kruiselings, a wachter die bij de tapa muur, e luku ef trasipi ne kong. En if sipi be kong, vijand, da kruiseling de be suti. Ino be map sakoina Srana Liba. Maar if de wachter be sribi, a heer Paramaribo wat vaker is gebeurd. A heer Paramaribo ben de na in de anufu. Of naar de Zeeuwen, of naar de Engelsen, of weet ik veel wie bekong voor teka a kolonie. Van de Hollanders, dan de Zeeuwen, en dan dit en dan dat. Omdat de wakti man soms besribi. Da fa kerki dan. Fa view dan. Fa. Of if a wakti man is ribi ma breni. Mora erg. Want die is ribi ka wiki. Maar if a breni, moro falk. Of if a stom, ano wan taki, ano wan tehius opsa, en saipsa, dan moro falk. Want dan a wachter die sapsa e gebeur, o taki, ik ben politiek correct, mi vrede taki want anti, o die mi no wan las mi uroko, mi no wan koti strafu, mi no wan tak den bespreka kerkif mi, tak mi kerki tron onpopulair en zo. Oh, dus in een takje ko lees a tekst, in een houden op een preek, mi wan preek, maar Jesaja 56 vers 10, de wachters zijn blind, zij allen hebben geen kennis. Morofalk, ze hebben geen kennis, dus wiens kan de shisaipsa, maar in haar kennis, ze hebben geen kennis.
Ze hebben geen kennis van de wereld waarin we wonen en wat men bezig is te doen. Ze kennen alleen Jesaja 43, vers 1. Ze kennen Psalm 23, de sabi a theologie. Maar daarna kennis voor a praktijk, zij zijn a praktijk voor barmi. Daarna kennis. Het interesseert ze niet. En sang a woord to taki, ik verwerp jou omdat je verwerpt kennis. Abuko Hosea. De wachters zijn blind. Zij allen hebben geen kennis. Ze zijn allen stomme honden. Die ne blaf wikidesma. Die ne taki. Wan pastor no mo samkan jainas ranang samkataki. Ai. Doe la $50 tori. Mi be de wan of de masa make meme. Ai pastor actie $50 en zo. Baka mong mi make meme baka. Ai pastor fa $50 na broko ang broko o sor kursi hanteer. Maar tenminste, a pastor e blaf. Tak asan disi. Ano imi gemeente opzijren. Kan de wat trapresi maar ja niet. Dat je mag vinden zij wani fu pastor Steve Meijer. Mek me herinnering, want mijn neef familie of omusaning, de na gemeentelijk jeugdleider ook toe. Je mag vinden, zij wani fu a pastor. Tenminste, ano breni. En tenminste, hij blaf. Faf die view. Faf die view. Faf die view. Wat nog meer? Ze zijn allen stomme honden die niet kunnen blaffen. Dromend liggen ze neer. Ze dromen van een wereld waar alles goed is. Er is geen gevaar. Dromend liggen ze neer. Ze hebben de sluimering lief. Ze willen hun paisa, hun doekoe, hun tiende, hun offer, hun pulpit, hun streaming, hun huishuur. Dat willen ze wel. Maar voor de adjaja wakter die er blaf, die er waarschuwt, die daar ai dag en nacht. Dat niet. We look aan tra video. We look aan tra video. Eerlijkheidshalve, me put de video, maar na sabi een soort volgorde om draai een video. Oké, ook kies Bolman ba da go na a tweede video. Koluku a tweede video. Unfortunately, we don't have time to span 2,000 years of early Christian history, but we can cover about 200 years ago. No, die missie aan a tweede video. A tweede video disi. Me tek want to belangrijk, nou ja, voor mij belangrijk die video disi. PC uit een symposium. Want bigi lezen in tak makandra. In a Adventkerk ten aanzien voor een topic disi. Newo luku no, want bigi evangelist. Ening na Mark Findley. Wa arki sa brada dat otaki. Ten aanzien voor a verantwoord sa julik lid abi. We arki fa a gespleten tong voor een snikkie. Mine kara brada wan snikkie. Mitaki, we arki fa a gespleten tong voor een snikkie kan taki. You sap tak di Christus betaki nga Petrus. Dan Petrus bidi tak wan sani. Da Christus taki kumopa ba kami di dibri? Bika a gespleten tong voor a di dibri. Bekon ertussen? Govolg natori. Bika sa Petrus betaki. Christus besabitak disnek mo po fu Petrus. Kumopa ba kami di dibri? Wel, dus minokara brada wan dibri, maar ko arki voor een gespleten tong kan taki. Wa arki sa brada a domri a wachter tapa muur, o tegono e fo barono, want a eerste wachter no bar a Adventkerki. Wa arki no sa a tweede wachter a spiritual wang o tegono.
Zou Tego no? Gaat hij ons waarschuwen? Gaat hij blaffen? Gaat hij gerger maken? Of gaat hij ons als een gespleten tong messenger laten meedoen? Laten meedoen naar een build back better. Ko arki. Dus nou was symposium. Yoshi 2-3 dacht ik zo. Dat je volg. Want ik ga niet echt stoppen. Maar we volg. Ko arki sang dotahi in een video om en bij 10 minuten. Unfortunately, we don't have time to span 2,000 years of early Christian history, but we can cover about 200 years ago. Thankfully, we have Dr. Marilyn Burt, who can help provide some guidance and some insight into what the pioneers were thinking about science. So, Dr. Burt, can you go ahead and share some examples of what early Adventists thought about vaccines, if possible, or about science as a whole? Thank you, Ilan. I appreciate the question. Adventists, of course, our movement began during the time of the developing of vaccines, particularly smallpox. And so there were varied feelings about the vaccine. It's an interesting to look at Ellen White's experience on this. Since I'm director of the White Estate, I could mention a little bit about it. We don't have anything from Ellen White herself one way or the other about vaccines. So we don't have clear guidance prophetically from this. But we do have some interesting stories that are connected to vaccines that relate to Ellen White and her experience and those who worked with her. The first story has to do with her son, W.C. White. He remembered that as a young boy, he had received the smallpox vaccination and had had a pretty negative effect from it. And this caused him to say that his mother found the question of vaccines perplexing. So she didn't have clear divine revelation on it. She was watching it. They were kind of negative about it for a while. But later, as the vaccines became had less complications, and there was more safety and connected with them, W.C. White was in a setting, and the other staff members, where they thought that maybe it would be good to get a vaccine for smallpox again there. It had been some years. And so they did do that with Ellen White's support. She was supportive of this in light of the information that she had learned about it being more dangerous to have the disease than the vaccine. Probably a very touching story is one of Ellen White's other assistants, Doris Robinson. He's the author of the book, Story of Our Health Message, and also worked with Ellen White as an assistant for a number of years. And in the same year, Ellen White's last year of life, someone wrote to him about asking about vaccines, and he was clear to say that Ellen White didn't have specific light from God on this issue, but he went on to explain that an experience had happened to him that was particularly challenging. His own uncle, D.A. Robinson, who was a missionary in India, had decided not to get the vaccine for smallpox, whereas those around him had. And they had mild symptoms or no symptoms, but he actually contracted smallpox. And on his deathbed, as he was dying, he wished that he had taken the vaccine. And so this predisposed D.E. Robinson to feel that the vaccine was important. He also indicated several years later that at one point in her experience, besides Ellen White's staff receiving a vaccine for smallpox, that Ellen White herself also decided to have a vaccine for smallpox. So this is just a little summary overview of some information that might be helpful. But I want to reemphasize that Ellen White did not receive specific revelation from God on this issue, even though she did have lots of things that she was shown on the issues of health in other areas.
Well, and I would respond in a couple ways to that question. First, I want to reinforce what Dr. Landless said. If you look at the Bible, Romans 14, verse 5, relating to a different topic, but really the same principle, says, let every person be persuaded in their own mind. Freedom of choice is absolutely critical. The Seventh Adventist Church does not mandate what individuals do regarding their health when it comes to vaccines. That's a matter of individual choice. I think that's a biblical principle. The second principle, I believe, is the unity of the church. In John 17, Jesus prayed that his people be one. If a person chooses to take the vaccine, that's a personal choice that they make. If a person chooses not to, but to use that to have vaccine wars in the church is indeed a conflict of Christian values and principles. I think the third thing is tolerance. If I believe that another should respect my choice, the Christian ethic says I should respect their choice. So tolerance means that not only do I expect people to respect my choice, but I respect their choice. Then you asked about the subject of the mark of the beast. The mark of the beast has absolutely nothing to do with vaccines. Let me make that 100% clear. In Revelation chapter 14, verse 6 and 7, where we have the three angels' messages, in verse 7, in the light of the judgment, we're called to worship the Creator. Seventh-day Adventists understand the essence of the great controversy to be over the issue of worship, worshiping the Creator. Verse 9 says, don't worship the beast. Verse 12 says, keep the commandments of God. So Seventh-day Adventists understand that there's a conflict over the law of God, the character of God, and that in the light of a people saved by grace, they'll respond to keeping God's commandments. The idea that one can embed in the vaccine something that will change the DNA and that is receiving the mark of the beast, there's two major problems with that. One, it's not scientific, and two, it is certainly not theological. We see the mark of the beast issue over worship. I think the last thing I'd want to say about this whole subject is when you think about whether you should get the vaccine or you shouldn't, as we mentioned, that's a very personal choice. But I think if one thinks only of themselves, that can be a selfish choice. We need to be thinking about not only of me, but my community. How does my decision, whatever I personally choose to make, impact elderly parents? How does it impact my son, my daughter, my aunts, my uncles? How does it impact the larger community? So the Christian ethic calls us to be considerate to the larger community based on Jesus' principle, love your neighbor as yourself. Once someone individually understands the usefulness of the vaccine, and especially within underserved communities, how can they then go about sharing that information? So I think the first thing that I would emphasize is we need to listen to others. People speak out of their own experiences, and many persons in underserved communities have had bad experiences within the healthcare system, and that sometimes may color the way they view something that's new and something that's different. So first, let's listen. And two, let's be respectful. I think it's been emphasized so many times in this program that it is appropriate to ask questions. Respect the right of everyone to ask questions. So asking questions is not a bad thing. Let's get the facts. The Bible tells us, study to show ourselves approved unto God. And so we need to study and we need to find out. But one of the things that is most troubling to me about the questions I get from others out there is the amount of misinformation that exists about the vaccine. There are so many videos out there on social media that are absolutely correct. The fact that it's been published somewhere or you heard it or you saw a video doesn't mean that it's correct, doesn't mean that it's accurate. And there is a profound statement I read in the book Counsels on Health, where Ellen White says that when we talk about health to others who don't share and don't have the knowledge of our faith, she says that if people see we are intelligent with regards to what we say about health, then they will be more ready to believe.
found in our Bible doctrines. And if people say us, the counter to that is if people see us saying things that are absolutely wrong, absolutely incorrect, we are losing credibility as we represent our Lord and as we try to share the good news. So part of being faithful and in our witness to others is ensuring that what we share is accurate. So what I would encourage others is to reliable sources of information. The Centers for Disease Control's website, the World Health Organization's website. Not to advertise my school, but my school has a website with a coronavirus resource, the Harvard T.H. Chan School of Public Health. Johns Hopkins has a coronavirus resource center. So there are many trusted sources. Those are just some. I know that Advent Health, for example, one of our healthcare systems, also has a COVID-19 resource center. So use reliable information. Yes, ask questions and try to be informed, but try to share only that which is reliable and accurate, and not because someone sent you a video, it means that it's accurate. Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it. Okay. Shorty fell low, now she doing all my drugs, young baby in the club, like little mama in my eyes. She go home with me tonight, we connect like Wi-Fi, yeah, on the table. Ja, dat heb je goed gehoord. Dat wordt je een samenvatting nou. Voor Sayuyere, voor de leider voor Adventkerk. Me begin ang eerste man dat er Flanders voor Ellen G. White Stichting, die dus heel duidelijk heeft aangegeven van luister, er is niet een of andere statement voor Ellen White, a prophetess, if you wasabi, sumana Ellen White, a prophetess voor Adventkerk, die schreef je om sani en die Adventist is hij zo op gelijke hoogte like Bijbelse profeten en derhalve de geschriften voor Ellen White is gelijk aan de Bijbel en bij sommigen hoger dan de Bijbel en anderen zeggen nee, het leidt me naar de Bijbel. Anyway, Dr. Flanders Stegono, vinden we uitspraak voor Ellen White voor of tegen vaccinatie, maar dan gaat de meneer wel in ervaringen van haar zoon, van Ellen White, in de tijd die ding jukuspoiti bekong pas, die polio en pokken en zo. Want aan het begin voor het ding, dan stond ze er niet happig voor. Maar die ashitahi oké, je tegen de zieke dat dan zag ze wel iets goeds in. Oké? Maar er is geen uitspraak voor in favor of voor Ellen White at dat radicetaki. Een wachter voor de 7e dags Adventisten op de muur voor de Adventist, zo smal, zo breed. Let wel, met soort video die voor je verstaan, van een kerkie die om Mickey de meerderheid voor de leden doe mee naar een build back better, a government system voor Satan. Voor Satan. Sorry, sommigen zijn van bewust dat men dat doet, anderen niet. Sommigen willen het, werken mee aan dit ding vanwege hun werk, hun baan, hun status enzovoort. En sommigen zijn gewoon onwetend wat alles betreft, ja. En anderen gaan het gewoon verdedigen omdat als maar die etak janawang dissident, dus de verdediging die ding, de verdediging kleuring de leden, want nou een dissident etak hij wil, deze dissident wil volgens beredenering waarschijnlijk de leden eruit trekken. Nee, niet daarom. Met tegen dat de Bijbel tahi, dat Christus tegen je moppen uit Babylon, dat nasaan dat met tegen. Na, dis nou een manier voor zorgen tahi, zijn de Christus tahi, kom uit Babylon. Want Babylon, na alle de denominatie ook die de Romein, de kerkie die de Romein oppo. Daarom Joshitak de doe mee na een systeem voor de Romein. Het 4e koninkrijk toch?
Is het niet het vierde rijk? Wins je want dat je nieuwe wereldorde? Don't fall for the trap. Is het vierde rijk wanneer Christus terugkomt? Ini apisi pe a Isri moksi na klea, Isri na Rome a klei na de Israëlieten. En de vorm van eenheid, zal ik voor ons lezen in Genesis 25, dat je Jacob na Esau, nobel vorm van eenheid, nooit. Maar in het Romeinse Rijk, die ze in Athene in Samuel Libi, de 10 tenen van de Romeinen. A kingdom sa de opodjaso de Amerikas, sumadening de Israëliet. You, mi lobby sa Adventist. You, mi lobby brada volle evangelist. You ingi na nga blakama, you de na Amerikas disi. E suma e domineren jaso. Ja, de Romeinen. So, if na nieuwe wereldorde iwan taki, of wat je ook wil zeggen, het is het vierde rijk van Rome. En de Romeinen zijn geen Chinezen. De Romeinen zijn geen Japanners. De Romeinen zijn niet de Hindustanen van Hindustan. De Romeinen zijn niet de Moabieten, noch de Egyptenaren. No. De Romeinen zijn nog steeds de Europeanen. En de Israëlieten zijn nog steeds de Israëlieten. Jij en ik. Zo simpel is het. Zo, dat er Flanders tegen te hier, Ellen White no doet een duidelijke uitspraak voor of tegen vaccinatie. Dus onnormaal vindt dat hij. Maar zou ook al wel de ervaringen voor een zoon, Willie White, nanga want to recommand voor Ellen White die beweiger eerste instantie voor de vaccinatie van ten dat hij voor tegen polio dit en dat. En de vaccinatie jeppie. Maar voor taki, Maggie Blok van mijn oma's tijd was goed, dus Maggie Blok in deze tijd is ook goed, omdat het heet Maggie Blok. Dan moet je lezen, tekst uit Jesaja Bakagi. Dan ga ik de tekst uit Jesaja lezen. Jesaja hoofdstuk 56, vers 10. De wachters zijn blind, ze hebben geen kennis. Geen kennis? Nee, omdat de beredenering, a benadering vie, a dondong. Dus, je kan zeggen, nou, de sof sa oma bedring fossi, beboom, dus a sof sa medring tide boom. Het werkt niet. Het is nonsense. Nonsense wil zeggen, it doesn't make any sense. It doesn't make any sense. Het is een valse benadering en zo. Want in tussentijd, a kuku zou bijna fossi, en als hem kuku bijna tide. Want die tide op bijna een heer alfabet aan AX, dit en dat. Sodium, bisotigenade dat. Dan, om ingrediënten voor sang in de lab analyst zo. Of je moet een lab-analyst zijn voor verstaan. Maar dat zei de in een gewone kokoskoek. En een kokoskoek zou oma bij meki. En een kokoskoek zou de bigisma bij meki. Dus voor taki, kokoskoek toen was lekker, was gezond. Dus kokoskoek van de winkel wat ik koop in 2021 is kokoskoek. Een comment sang en een beleving zou de in Ellen White kiesie of mee ten aanzien van vaccinatie. Anasem simpelweg omdat de agenda voor Satan in 2021 disi teki stimper. Awan kiergrond tapu. Awan kierdingsma die orde geboden en inzettingen voor gado. Kan de jou verstamming? So if een van nieuwe wereldorde insang a draak raak tapu afrouw tak de Adventist. Go gewoon volgens je theologie. Tak de Adventist, de orde geboden toch? We as Satan, want kirunu één tijd toch? Dus dan, you know het wel, eenmaal in Ellen White ting, desmatika vaccinatie, dat in 2021 hoe gaat ik, want we hebben geest der profetie opengeslagen en nergens staat dat we het niet mogen doen. Maar dan, in de Neuroko, zijn de Jesaja 56 vers 10. De wachters zijn blind. Ze allen hebben geen kennis.
Dus de pastor, prophet, leraren voor jou, sabbatschoolleraren, dus maar die eko tapa stream, tapu YouTube, tapu a televisiekanaal, die etegu, het is veilig. Ze hebben geen kennis. Dina kennis. Dinap aitapa realiteit. Dinap aitapa profetie. Ze leven in Pukkiland. Ze leven bij tante Jacqueline in die kast ergens, want Satan nebestamor. A planving of a psakba of am kon ete, ik weet het niet. Maar Futaki, wel, toen heeft ze het genomen, dus wij moeten het nu ook nemen. Dus, dat nou was maar zonder kennis, etaki. Was maar zonder kennis. You're not in touch with reality nor prophecy. Je weet niet waarover je praat. Dus wanneer de man dat zegt, dan zegt hij dat. En dan verwijst hij nu naar ervaringen van mensen uit die tijd. Maar een deel na dat ik ba. De ervaring voor desma in Athene dat hij. Je nog kan tekenen tjakon in 2021. Want nu zitten we in iets anders. Nu zitten we in een andere samenstelling. Maar het is disi. Had Ellen G. White dus totaal geen visioen over een vaccinatie in de eindtijd die zou gelden voor de hele wereld? Het antwoord is nee. Hoe komt dat? Hoe kan dat? Had ze ergens een visioen? Taka heer kerkie, botapu wa heer jaarlange a heer christenheid. A heer grondtapu. Pa visioen dat de. Hoe komt het dat zo'n visioen no de? We parkeren deze vraag, want we komen naar een van die andere video's weer op deze vraag. A visioen. Nou, we go luku sang a laatste brada taki. De man is van Harvard University. Luku. Harvard top scorer in grondtapu de mataki. Dus amansa, if you na rector tapu Harvard University dape. Je kroiki Michael 20 lezi potini saka. 50 lezi. De man zegt, we moeten officiële bronnen raadplegen. Wie ligt Adventist? Hoe moet het ook verstandig? Dat zegt hij. Wie ligt Adventist? Hoe moet het ook verstandig? Dat heeft hij toch gezegd? Wie ligt Adventist? Hoe moet het ook verstandig? Sorry hoor. Sorry, kom corrigeren we aan even. Ja, moment. Oké. Ik corrigeer iets even. Hoe moet het ook verstandig? En dan, voor tak verstandig, je moet go in officiële bronnen. Amankar de officiële bronnen, leki bronnen van de wereld. WHO, Advent Health, akar ook toe. Inscoro, Harvard University. Dus die officiële bronnen. We vinden nieuws en gegevens van Plandemie, alle de cijfer. De man zegt, if you like Adventist, gebruik de officiële bronnen dat je not sa you jere in een stream disi of tap YouTube voor asma. Nee. Officiële bronnen is dat precies sa jere ja ook toch? Nee, inom arki sa akrati onderzoeku even niet aan feiten. Nee, is geen officiële bron, is fake news. Inom arki dat sa waarschuwen. Nee, is fake news. Inom arki a pastor sa wel abi a geestelijke inzicht voor bari des kapuving.
Nee, is fake news. Is fake. Zolang anok mo po voor uno of voeding officiële bronnen, anobong. Dus zegt deze man, lik va agrontapu edu, deze Adventist, deze wachter op de muur, tak vanuit de officiële bronnen. Isap zijnde, taki vanuit de officiële bronnen, dat weet je feiten. En te is je van uno liti va agrontapu. Dat is wat we concluderen uit zijn spraak. Te ontja de feiten en grondtapu shitak weet je feiten, we tak precies in alleen, we doen mee na een officiële narrative, vertelling, verhaaltje, voor a grondtapu, voor a build back better, te ontaki precies van de man die ze tak ook doet, voor de officiële feiten. Als men ziet dat we praten uit officiële bronnen, dan gaat men onze kerk meer respecteren. Then we will shine. Then we will shine. Men gaat ons respecteren. Men gaat zeggen, dit is een goede kerk. Dit is een goede kerk. Dit is een goede, dit zijn verstandige mensen, man. Deze mensen hier. Dus, inom bieden weerstand aan die officiële bronnen. Im doe mee. En dan wogo naar een tweede spreker. Pastor Mark Finley. Efi arkibung yuyere a dubbel tongo di etaki. Isap sa dubbel tongo taki? A dubbel tongo taki yere alas ma abe egi kerki ne bepaal ginoas ma. Je hebt dit ook hier in Suriname gehoord, hè? In een officiële statement. Kerkie ne dwing noasma voor of tegen. Iedereen is vrij, want kerkie ne kona in je morele keus die je moest maken. Kerkie ne beïnvloedt je. Dat is een politieke stand. Dat is een juridische stand. Im sab desandisi. Is juridisch. You naman go tegen granati tahi na a kerkie make me doen. Nee, wij hebben niks voor je bepaald. Ja? De wachter staat op de muur en die wachter moet je zeggen, ren. Die wachter moet je zeggen, de dood komt. De wachter moet je zeggen, de vijand is in aantocht. De wachter moet je zeggen, vertrouw dit niet. De wachter moet je zeggen, hierin zit de dood. Is dat de profeet sabi nyawan nyang? Dat is de dood in de pot. De wachter moet je zeggen, hier zit de dood in de pot. Dit is spoit die mensen niet doen. Niet deze wachter. Niet deze wachter. Niet deze. Deze wachter op de muur, Mark vindt die taki kerkie ne beïnvloedt jou, une bepaalt jou, en zo. Im arka double speech. If God op king sabi a stem fu Christus, da God op king musap tak wan trasting na stem fu Satan. God op king sabi a stem fu Christus. God op king die de sabi a stem fu Christus. Overstaan tak ala trasting na stem fu Satan. Dus a split tongamang, wa pastor, wa wachter op de muur. Taki. Maar a kerkie abiwa eenheid. Alas ma, abe egi verantwoord u kerkie ne bepaal giu, kerkie ne beïnvloed u, sa you moet doen. Maar a kerkie abiwa eenheid. If me lespeki you keus, arkibung. If me lespeki you keus, dan you moest lespeki mi keus ook toe. Kerkie abiwa eenheid. If me lespeki you keus, dan you moest lespeki mi keus ook toe. Dat toe, a split tongemang, a pastor, a wachter tapa muur,
etaki. Theo make you keus. Im o rekening ook to nga trasma. You ma, isi pele biging. You opa, you oma. Im o rekening nga you oma, you opa. Uno verplicht you sa je moest doen. Uno kon beïnvloed sa je moest doen. Nee, na? Dan a split tongemang o taki ma teye meki keus. Im denki you oma, you opa, de bigisma, you ma, you pa, you omgeving. Dus a keus sa je meki anom de egocentris. Dat wil zeggen, gefocust alleen op jou. Je moet denken aan je omgeving. En dat klopt ergens. Je denkt aan de omgeving. Je keuze heeft invloed op je omgeving. If je kiest voor een jonkie, je king, je familie, je ma, je pa, een bedrijf bij jou, ook hier gebeurt je. Hier is er een last voor je. Dus je keus heeft invloed. Maar je moet verstaan, als ting, voor was neki, te as neki, taki. Min elkaar no as mas neki. If a kerkie abwa eenheid, mi lespeki je keus, waarvoor je ook kiest, dat je moest lespeki mi keus. Te je emek je keus, je denkt desma om je heen. Je dan denk je schreef je wang. Zo nu. Abrada taki. If a meerderheid voor een kerkie taki, wij willen wel behandeld worden. Maar you know taki, nee ik niet. Dat je denk je wang. Ino denka her kerkie. En een kerkie abwa eenheid. Da fa tukan pukande. Yum gomee na nga a meerderheid. Pauze er deze video straks. Rewind het. En ga naar het moment wanneer de broeder het zelf uitlegt. Dan tegen me if me vatten samen fout. If eenheid de in a kerkie. You make je keus. We respecteer je keus. Maar je moest respecteren mijn keus ook toe. If a meerderheid taki, uno wel wani. If a kerkie taki, probleem no de ini a hertori, dus wij gaan ervoor. Dat je na je keus egocentrisch. Inom denken je wijn denken heer gemeenschap. Dus dan, je tja splitsing kon. Om de een, om go samen. Splitsing om de. Dat is één wat de broeder gezegd heeft. Het tweede Sansa Bradataki gaat veel dieper. En hij zegt dus, Disi sayo kisi aan een merkteken voor een beest. Dat zeg ik ook niet. Maar Bradataki, het idee dat iemand iets kan zetten erin, dat je DNA kan veranderen om de Satan te gaan aanbidden, dat kan niet, zegt hij. Dan moet lezen Jesaja 56 vers 10 het gaan lezen. De wachters zijn blind, ze hebben geen kennis. Ze hebben geen kennis, het kan wel. Dat ding heet de God gene. Google het voor jezelf. De God gene. En wanneer presentatie dit op YouTube. De God gene. Ze kunnen die God-ervaring in jouw hersen uitschakelen. Google het voor jezelf. Dat tegen me, if a wachter tapa poort disi, a wachter tapa muur disi, op kennis voor redden you silly voor dede. Hij zegt het is niet mogelijk. Het is niet mogelijk dat de persoon zijn die verander je heersamenstelling voor je go aan begi Satan. Dan weet je totaal niks. Hij zegt het gaat om worship. Oh. Go op YouTube
Dai suku in YouTube The God Gene. Gaat zoeken. Wat wetenschapper presenteert dit in Pentagon een militaire leiding voor Amerika een paar jaar terug. Pe a wetenschapper taki abeng wa maneri beheersing fundamentalist de kerkisma door deze toepassing te plegen, waardoor ervaring, macht die asani in asma hersen, sa is zoeken hogere macht, ook schakelen uit, de fundamentalist, radicalist, no de radicaal moro, amane denki gadomoro, het is uitgeschakeld. Dit is niet mogelijk, nee. Het is niet mogelijk. Jesaja 56, vers 10. De wachters zijn blind, zij allen hebben geen kennis. Ze zijn allen stomme honden die niet kunnen blaffen. Dromend liggen ze neer, ze hebben de sluimering lief. De lop sribi, de sribete. Ze slapen of ze slapen niet. Of ze werken bewust mee. Het zijn de Romeinen. Sorry, het zijn de Romeinen. Sorry hoor, het zijn Romeinen die Adventisten zijn. Sorry hoor, het zijn de Romeinen die Adventisten zijn. En dan heb je andere Adventisten zoals ik, die de Israëlieten zijn. Sorry. Maar kan dit niet in wiki. We komen straks hierop terug, want het is een video deze ami wan make you see. Dat we lukken if a waarheid instituut disi. Dan ga alles zo jere, if werkelijk de chadisma, de leidisma, fugo domei. Koluku if na een video dat me uplik derde, want ik heb er 4, dacht ik zo. Ja, even, ik check even wat deze is. Dan gaan we doorbabbelen. We babbel dadelijk door. Want we lukken suma ile en suma niet. We lukken suma e barrio funo do. En we lukken of je de veilig pede of niet. Want al die tijd, yes, dan je denkt, nee, ik ben veilig. Niks kan me hier gebeuren. Nee, man. Nee, man. Oké, nee, sorry. Ik kijk op de verkeerde plek. Mimluku zo, hier. Oké, ja, ik weet wat dat is. De broeder heeft gezegd, het is onmogelijk. Dan nou, we lezen tekst Jesaja 56 vers 10. Nou, luku, if werkelijk, abrada disi, nanga a heer general conference sa mulei desma, se leesra na jaso. If de ap kennis, wo luku, if de scoresma die beïnvloed je, de influencers in de Adventkerk toch, de one die je adoreren, want ze zijn zo goed geschoold en zij lijken de leiding te hebben toch? Ja. We luku soort kennis daarbij. We luku nangasang nangasuma ye mui. We luku shi sade ap in de sking. Woluku shi if kennis de inagrontapu al jaren fa fupoti Lucifer, ano schwarfu, Lucifer elementen kon in justing. Woluku if dat nou werkelijk wansani wan topic, wan methode, wansan die de do. En what are the chances dat sma etek wansan wan presi fu pot in de behandeling die abi aning Lucifer race. Niet C, maar met een S. Oké? Het klinkt als het ras van Lucifer. Koluku pe asan diskmopo. Koluku zijn de kari element die sa de pot in de behandeling. No. You saptaksma is ontdekkelijk bataki. Desma die kisa behandeling glow in the dark. Toch? De glow in the dark. Laten we kijken als dat iets is van de moderne wetenschap, van waar het komt, wat men gedaan heeft, hoe lang men het al doet en als het nu ook gebeurt. En kogo axons revi, zijn de karing Lucifer race, zijn de asan die dekar Lucifer race ben ning in afossi vroeger angels juice, soort angel. Zijn de karing Lucifer race no. Ik praat veel.
go look at video. Metak voeren to. Dan ho look at video. In the oceans, thousands of bioluminescent marine organisms emit a blue glow onto the night shore as the waves rise and fall. Fireflies flash in the air, producing their own glow. This bioluminescence is necessary for animals to find mates and to protect their species from predators, but it also has the potential to improve current medical practices and even turn people into human glow sticks. By processing magnetic nanoparticles to include the enzymes that produce bioluminescence, we can use the natural light to track the progress of diseased cells throughout the body. In organisms like fireflies and single-celled dinoflagellates in the ocean, bioluminescence is triggered by movement caused by the environment. This agitation deforms the cell membrane and leads to a flow of protons that brings luciferase, an enzyme, in contact with luciferin, a compound. Because the proton flow decreases the pH, luciferase oxidizes the luciferin, and photons are released in a flash of light. In fireflies, adenosine triphosphate and either magnesium or calcium must also be present for light to be produced. Current medical imaging for cancer and other diseases often requires the use of radiology methods such as CT scans, X-rays, and nuclear imaging. Because these techniques can expose patients to large doses of radiation in short amounts of time, there is often a risk of cell growth or even DNA being damaged inside the body. Luciferase, the main chemical responsible for the light produced in some bioluminescent organisms, can likely help provide a safer alternative to these traditional imaging methods. Rather than using an external source for imaging, luciferase nanoparticles are being researched to be placed in vivo or inside animals to track changes in cell growth with little internal harm. This would otherwise require a more invasive procedure. In the future, this process will ideally be used inside patients' bodies for application in the medical imaging field. Luciferase-based bioimaging is currently being used in medical research studies to monitor gene expression, infection, tumor growth, transplantation, and gene therapy. The imaging method generally involves tagging cells of interest with particles containing the luciferase protein. These cells are injected into an animal specimen and allowed to propagate, and the luciferin substrate is injected soon after. The luciferin activates the luciferase, and the emitted light can be seen with the highly sensitive charge-coupled device camera, otherwise known as the CCD. The device measures the photoluminescent signal in photons, and overlays the data onto an image. The injection of luciferin and the subsequent imaging processes can be repeated to track the position of the cells over time. To produce the structures that hold and transport the luciferase enzyme used for bioluminescence, iron oxide magnetic nanoparticles, or MNPs, must be synthesized first. To create the MNPs, a solution of ferric and ferrous ions is combined with the base, usually hydroxide. Magnetite then precipitates from this solution. Polymers or organic molecules such as citric acid are also added to prevent excess products from gathering on the surface of the MNPs. The coated MNPs are 40 to 119 nanometer spheres with superparamagnetic behavior, which allows an outside magnetic imaging source to track cells and control the particles. Once the iron oxide MNPs are made, they are incubated with the luciferase enzyme and added onto the organic molecule surface of the MNP. The iron oxide core of the MNP is 17 nanometers in diameter. This small size lends to the particle's superparamagnetic behavior. The core has a cubic spinel structure, with the oxygen atoms arranged in an FCC lattice. The next layer of the particle consists of a substance that stabilizes the molecule. As a result of this coating, the MNPs are more spherical and don't aggregate, which is important for their individual use in binding to cells. The outermost layer of the MNP is the luciferase protein, which binds to the two remaining carboxyl groups on the organic molecule layer. The luciferase acts as a targeting agent, and it can bind easily to mammalian cells because the surfaces of these cells have numerous receptors for the targeting agents. The resulting MNP has an overall diameter from 40 nanometers to 119 nanometers
depending on the type of Luciferase and imaging conditions. The nanoscale is necessary for the particles to be able to bind to and track individual cells. The processing and subsequent structure of the nanoparticles affects specific properties that are useful for medical tracking purposes. Because Luciferase is light-emitting, particles can be readily detected and monitored inside the body to track specific cells. The wavelength of light emitted by the particles is around 500 to 600 nanometers, producing blue or green light. At these wavelengths, signals can penetrate tissue to clearly image internal organs. The light is then able to be tracked using a charge-coupled device camera to monitor changes over time. Furthermore, the superparamagnetic property of nanoparticles can allow targeted cells to be manipulated by external magnetic fields, which is similar to some current gene therapy methods. To be tracked using a charge-coupled device camera to monitor changes over time. Furthermore, the superparamagnetic property of nanoparticles can allow targeted cells to be manipulated by external magnetic fields. The light is then able to be tracked using a charge-coupled device camera to monitor changes over time. Furthermore, the superparamagnetic property to be tracked using a charge-coupled device camera to monitor changes over time. Furthermore, the superparamagnetic property of nanoparticles can allow targeted cells to be manipulated by external magnetic fields, which is similar to some current gene therapy methods. The cells targeted by certain nanoparticles can then be neutralized to lose function or sorted and separated from healthy cells. This can help to address abnormal growth caused by diseases such as cancer. By combining age-old magnetic iron particles with modern bioluminescent applications, the field of bioimaging is taking on a new light. Currently, this technology has proven to be very successful in studies involving animals and is much less toxic when compared to traditional imaging methods. Potential concerns, however, are whether or not this in vivo imaging technique is just as powerful and accurate when compared to current methods, and whether the magnetic cell manipulation is as viable long-term as modern gene therapy techniques. These should be further investigated to determine the extent of the particles' effectiveness. Nevertheless, looking to the future, the potential for the use of Luciferase-coated magnetic nanoparticles in human bodies is extremely promising. Who knows? We might even be able to glow in the dark someday. Dat was een mondvol, vind je niet? Wat gedeelte van video voor het eind. Ik probeer voor 3 en 3 lezen. Ik hoop dat je het opgepikt hebt. Alles wat je in deze video gezien hebt, in de laatste video die zie, na kopoteso, is toepasbaar op wat de mensen gratis krijgen. Is het verwonderlijk dat desma tak des centromagneet nanodeeltjes? Is het verwonderlijk dat desma tromagneet nanodeeltjes? Weet je, is op een video die smekkie 6 jaar terug. 6 jaar terug. Nou, je ziet een glow in the dark sani ook. Dus de poer na firefly, wat visie abe ook toe, de poer ook toe na een bepaalde visie. Sang mekkie dus je bloedstroom tron fluorescent. Van a firefly je shen in a dungru. So you sting etron fluorescent te you kies a behandeling disi. Waardoor inadelijk CT-scan net telmore, want het is schadelijk voor je. Ik dacht dat CT-scan goed was. Voor lukken if je kanker. Maar de tegen dat dat veroorzaakt kanker. Dat de tegen. No de tegen. We gaan dit doen. Voor make you bloedvaten en al je cellen de zichtbaar apparaten, want hij glow in the dark. Dat ook kan make more accuraat en veilige scans van je. Maar dan in een video, je ziet ook dat de roken nanodeeltjes aan zo. En de nanodeeltjes is het akasma bij potwa magneet en nee zit de nanodeeltjes egwa tapse nanodeeltjes na boom
king onderdelen die euro kolekje boom king robots ani ine siya nga ay dat euro ko makandra dat de go in you king euro ko pe de may programmering gewoon dat de go roko de euro ko nanodeeltjes en dan de scan o si ala you king ala apparaten ala onderdeel voor you king maar er is een enzym gebruikt luciferase. Wat is de kans dat a luciferase de ging aan luciferase a enzym disi? Wat is de kans? Het punt dat ik maak. A video zou luku nga glow in the dark nga luciferase ining nga nanodeeltjes heeft te maken met gene therapy. Het sleutelen aan jouw genen. Gene therapy. Oh. Daarom awan pastor betak factor disi en awan voedseltechnoloog. En andere. En de toe juridische kenners. Juristen. Oh, ze spreken gewoon uit hun nek, hè? Ze spreken uit hun nek. Oh. A video say luku na gene therapy. En a behandeling sa desmay kisnono. What is it? What kan het zijn? Wat kan het zijn? Ushi wel tak de magnetisch ook toe. Ushi ook toe tak de glow in the dark. Wat kan het zijn? Wat kan het zijn? En wat kan dit verder gaan doen dan gene therapy? En if gene therapy de mogelijk, wat het is, Axius Revi sa luciferase wat het meer inhoudt. Axius Revi sa aabi te maken ng a pistori die je leest in Genesis dat God vernietige hergrond tapu omdat desma be moksi makandra meti ng a libisma ng a kouluku de wachters. O je bent daarvan niet op de hoogte, hè? Kouluku de engelen. Oh, nee, hebben ze gezegd al die jaren. Het zijn geen engelen. Nee, het waren de zonen van Adam. Die keken naar de dochters van... hoe heet ze? Zo'n verhaal de. En dan... Ano libisma na nga engel. No. Ano de engel betek libisma mekipkin. No. Mijn vraag is dan... Zijn er die de zonen tik de dochters voor Atrasee, voor Adam, ne? De rechtvaardige dochters of zo, of omgekeerd, hou het echt goede. Dat uit een combinatie voor de twee mensen dat die, de toesma, goddeloze en rechtvaardige reuzen worden geboren. Hoe? Waarom worden die reuzen niet meer geboren? Want goddeloze na nga kirkisma etro, toch kirkisma nga goddeloze, toch? Of niet? Worden de reuzen daaruit geboren? Gwego bestuderen bakayera sa de gado voor niet aga grond tapu. Gwego bestuderen bakayera, want de kerkie vromen no tegen dat die. De leren wa hier trasani, maar anyway. De sang desma de bezig no in 2021 disi na precies zei ze in de video. Precies dat. Precies dat. Dan ga ik nog een paar teksten lezen. Dat is een video de. Dus nou een shit wat de goede broeder, de pastor, gezegd heeft. Het idee dat iemand iets kan zetten dat DNA verandert, opdat de mensen de Satan gaan aanbidden, is niet mogelijk. Want dat ding van merkteken van het beest gaat om aanbidding. Oh, simpele benadering. Simpele benadering. Ik ga toesan if go Google Luciferase. Nanga
God noem. Dat vind je antwoord zijn de aher grondtapu. Is je van aher grondtapu kisa behandeling, als streven of aher grondtapu kisa behandeling, dat je actie jus refi zijn de aher grondtapu in openbaringen 13 o ambigi abeest. Hoe komt het? Van waar komt het? Wat is de motivatie? Wat gaat ze drijven? I don't know. Nee, no, I know. I don't know for you. I don't know for you. I know for myself. So, actie jus refi, if a heer grondtapu kiswang bepaalde behandeling, if dat no abi te maken, nanga a sem heer grondtapu da sa kisa behandeling, of kompoteso, a heer grondtapu kiswang behandeling, en Bijbelite openbaringen 13, a heer grondtapu e ambegi a beest. Sana a link tussen a behandeling sa a heer grondtapu kisi nang a heer grondtapu do ambigi a beest. Heeft het geen connectie? Is er geen correlatie? De wetenschapper botaki de scoren aan de influencers. Is er geen correlatie ertussen? Oké, that's for you to find out and for me to know. That's for you to find out and for me to know. Dat we lukken if de kan schakel je genoom uit. De nanoparticles zijn shidapede, zijn computerdeeltjes. En weet je wat? Tap je telefoon ja zo. Je telefoon na je money pay vindt toch? De man download na begin voor a Plandemie disi. One app. Je kan het uitschakelen in je telefoon. Maar one app. Dus dan denk je dat oké. A app dit op je telefoon. Dan ben je om een videootjes op YouTube van a app, a contact tracing app. Oroko. Dan ben je denk oké, misschien moet je opgeven naar wie je bent en zo dan a app Oroko, dat app je connect naar een app voor de mobieltjes dan de smasabi. Nee. If migo teka nano deeltje behandeling in misschien dat de nano deeltje o communiceer nanga Bluetooth nanga mi telefoon nanga na app. Oh. Ik ook? Google het. Google it for yourself. You want to know? Google it for yourself. Was er deze Sabbat maar, had ik deze Sabbat maar de gelegenheid voor Kotapa kanaal voor takangale de Adventist. Kan de dan de verstaan behoren ook. Ko luku. Want ik kom nog bij Mark Findlay en zijn onderdanen. Want Mark Findlay is een van de vice-presidents van de General Conference. Oké, dus wat kon je te? Ko lees wat to tekst, want we hebben nog een filmpje. Maar me lees Jesaja 62 vers 6. Jesaja 62 vers 6. Op uw muren, o Jeruzalem, heb ik wachters aangesteld, die de ganse dag en de ganse nacht nimmer zullen zwijgen. Gij die de Heere indachtig maakt, gunt u geen rust. Ja, ik wil mezelf niet typeren als een wachter op de muur, maar ik zal niet iets weten en erover zwijgen. En zeggen, nou, ik ga toch niet meer naar die gemeente die mij op, dus ik zal zwijgen. Mine spangades, maar die wel naar litete. Nee, luister. Jeremia 62 vers 9. Op uw muren, o Jeruzalem, heb ik wachters aangesteld, die de ganse dag en de ganse nacht nimmer zullen zwijgen. If na alla day dem ko life alla day. Gij die de Heere indachtig maakt, gij die de Heere indachtig maakt, gunt u geen rust. In tantaki. En laat hem, de Christus daar, geen rust, totdat hij Jeruzalem grondvest en het stelt tot een lof op de aarde. Daarom, dit roetroewachter voor Christus, ne stop
futaki. Maar de wande tak dena den wachter voor Christus, tapu de muur voor Adventkerk. Sabbat is al voorbij toch? Tot Sabbat weer. Tot Sabbat, dan zullen ze weer streamen of wat ze doen. I don't care. En dan de mooie dingetjes vertellen. En een statement van de kerk vertellen. Wij beïnvloeden niemand, we bepalen voor niemand, maar het is veilig. Maar die wachters in de gemeente. Nothing doing. Ze hebben hun slaap lief. De loopt de roko. De loopt de junta. De loopt de tiende na offers. Dus de no wiki dagu di esribi. De no atibrong a systeem. Nee. Maar een wachter die gado karen fuduan roko. Ana rust day and night. En het laat hem niet tot rust komen, want asabi a gevaar die de en desma ay tapu. Waarom? De wachter die de vertrouw aan een wachter. Die nog hebben kennis, die nog inzicht, they're not in touch with reality. Of een gros daarvan werkt moedwillig mee aan die build back better. Go lees het wat tekst. Dit is voor het lid, want de video ning a Plandemie. Wolven in schaapskleding en de blinde schapen. Als je hem droom zou bij het verleden, EZ 1.2.2, nou tekst dat we lezen. Nou een syndroom EZ 1.2.2, Ezekiel 12 vers 2. Ezekiel 12 vers 2. Sana syndroom dati sa ekir des mafuno. Ezekiel 12 vers 2. Mensenkind, gij woont te midden van een weerspannig geslacht. Van hen die ogen hebben om te zien, maar niet zien. Alles is op YouTube, alles is op het net, alles is op Facebook. Maar wie ziet niet? De Israëlieten. De wan die teki a denominatie die si de geestelijk tampe. Sumaneshi saipsa. De Israëlieten. Mensenkind, gij woont te midden van een weerspannig geslacht. Van hen die ogen hebben om te zien, maar niet zien. Die oren hebben om te horen, maar niet horen. Want ze zijn een weerspannig geslacht. De Breni. Go lezen Ezekiel 22, eenmaal we hier zijn, Ezekiel 22, vers 26, 27 en 28, want ushi, sadema de eteu af a laatste video fusonet, tegi you, sadepot in de wang a behandeling sa wekis no. Or, is gene therapy. Ezekiel 22, vers 26, 27 en 28. En er stroomt zo vloeiend nu in mensenlichaam iets dat Lucifer heet. Iets dat Lucifer heet. Wie is dat? Lucifer race? Do you think these people are just doing... Ze konden op geen enkele andere naam komen om dat ding te noemen, no? Ze zijn niet creatief. Oh, denk je dat alles toeval is in deze wereld? Je denkt dat het toeval is in deze wereld, hè? Je denkt dat het toeval is. Oké. Ezekiel 22. Ik geloof in Plandemic. Daarin geloof ik. They plan all things. They plan well in advance. Doe bij geboren ete. De plannen bij bestand bij wat Satan deed. Ezekiel 22, daar gaan we naar vers 26. Zijn priesters doen mijn wet geweld aan en ontwijden mijn heilige dingen. Tussen heilig en onheilig maken ze geen onderscheid. Die wachters op de muren, die jou sturen, nou dit is veilig hoor, wat aantal de Adventisten ba. Het is veilig, je kan het nemen, het is goed.
Ellen White dit en Ellen White dat heeft het niet tegengesproken en zo. Deze wachters maken geen onderscheid tussen wat? Heilig en onheilig. Ko lees dat tekst, ko ito wel lezen. Je bent Adventist toch, ko luku, if werkelijk weer bribi in rein en onrein. Ko luku. Zijn priesters doen me wet geweld aan en ontwijden mijn heilige dingen. Tussen heilig en onheilig maken ze geen onderscheid. Het verschil tussen onrein en rein onderwijzen ze niet. En het laatste deel, voor mij sabbat sluiten ze hun ogen, dat laten we in het midden. Zo word ik te midden van hen ontheiligd. Zo word ik te midden van hen ontheiligd. Want een van de dingen is, de wachters die zien, nee leren a people een verschil tussen heilig en onheilig, rein en onrein. Jij zegt, ik ben Adventist, de leer me van Nonyang, Agu, Sarasara en dit. Maar dat zeg je ook toe. Taka behandeling sa de senigoteki, op onrein niet. Dat zeg je dat ook toe. Dat zeg je taka op Agu bestanddelen niet. Dat zeg je dat je op chimpansee bestanddelen niet. Dat zeg je dat je op libisma bestanddelen in, onder andere. Nee. En zo wordt de Heer te midden van u die het gaat nemen ontheiligd, want onrein in u. Onrein, de blijvend in u. Is op teo nyang aago, de proteïne etron deel fisting, bakawan pisting, de san dat breken weg de gwe. Deso, niet. Zo wordt de Heere, de God van Abraham, Isaac en Jacob, te midden van u, christen, Seventh-day Adventist, ontheiligd. Want de wachtert op de muur, no leer je af onderscheid dat je, oké, de wan kan de inaten dati, bij de trafasi. Maar dit heeft dit erin, dat erin, zus erin, zo erin. En deze bestanddelen zijn volgens Leviticus hoofdstuk 11 onrein. Dus als jij van oordeel bent dat de Heer je zegt om het te gaan doen, dan mag je het doen, maar ondia informatie. Maar je kiest informatie dat hij nee, misschien je kiest no. Maar niet van de wachters. Dat was Ezekiel 22. En dan wil ik de 3 tekst die baka a laatste video. Koluku a laatste video. De laatste video gaat ons wijzen, gaat ons tonen hoe deze wijze mensen, de vlok, de blinde schapen, de onwetenden, co-orina onwetende, wat ik zeg, geen ongeschoolde, maar de onwetenden, de wan die no scoren de schreefie voor de schreefie, aber dat topic disi, maar wachten dus op de wachters om ze te vertellen zoals het zou moeten. Koluku sang a denominatie eto. Suma e kario fu go. If na wijze wachters, if na sma die abi kennis, inzicht, of kan dit nou bewust? Kan dit nou bewust? Koluka video. Koluku if werkelijk dit ja yugo voor ja. Doe mee. I do believe that the act of getting vaccinated is the very essence of what the Bible tells us. 3 p.m. at the McFarland Junior High School. Adventist
Health, meantime, is teaming up with the McFarland Unified School District and the Latino COVID-19 Task Force in holding a free vaccine clinic there. It's scheduled for Thursday from noon to 3 p.m. at the McFarland Junior High School. Appointments are recommended for this clinic, but not required. They will be offering the Pfizer vaccine to anyone age 12 and up. Hold on. Okay, go ahead. I got vaccinated for my son. Okay. I go to junior high school and I got vaccinated for myself. All right. Yeah. What else supposed to say? I go to Fort Dover and I got vaccinated for myself. Okay. I go to Fort Dover and I got vaccinated for myself. All right. Thank you, ladies. Okay, Mr. Muir, I want to thank you for coming out today. What happened to you today? I came and got vaccinated for my community, for the protection of the community and myself. All right. Thank you, Mr. Murrow. Okay. That's it. That's it. Mr. Murrow just got his second shot today. All right. Welcome to the family. Yeah, I think by the time they, when they melt down the ingredients to make a vaccine, these things are so hyper processed that it's almost being boiled down to its, its base ingredients. And if the vaccine is going to save people's lives, then it's probably a good thing. I do believe that the act of getting vaccinated is the very essence of what the Bible tells us when it says, love thy neighbor. Right? Because what we know is, one can ask, well, who is one's neighbor? Is it the person who lives to my left, lives to my right? I know them, may borrow a cup of sugar, right? But what we know it means when we talk about love thy neighbor is that, yes, it may be the person next door, and it may be the man on the side of the road, and it may be a perfect stranger. And in the face of that stranger, you see a friend. That's what this is about. And so by getting vaccinated, you are loving your neighbor. Evidently, Ellen White saw no contradiction between taking the vaccine and trusting in the protective power of God. Furthermore, her rationale for taking the vaccine was altruistic. Her concern was for the well-being of her secretaries and others in the community. I do believe that the act of getting vaccinated is the very essence of what the Bible tells us when it says, love thy neighbor. Here at home, Blessing Corner Ministries is reaching out to help more people get the COVID-19 vaccine. They're teaming up with Adventist Health to hold a vaccination clinic on Thursday at the Blessing Corner. It runs from 9 a.m. till 1:40 p.m. It is designed for those 65 years and older and those with specific health risks. They'll be using the single-dose Johnson & Johnson vaccine, so if you go, you will not need to worry about the follow-up shot. And there's more. Blessing Corner says the first 200 people vaccinated will also receive a free food basket. You do have to register. We've placed a link on our website, kget.com. Just click on the hot link icon. Finally, Secrets Unsealed makes no recommendation one way or the other. The decision to receive or not to receive the vaccine is personal. I don't believe this one's exactly biblical, but perhaps you could make it biblical. I don't know. Pastor Skeet, Yes. do you recommend taking the vaccine? Oh. All right. Maybe I should pray again. Okay. All right. Maybe I should pray again. Okay. Chapter 3, Discovered the Ultimate Vaccine. Research laboratories and university medical centers throughout the United States and around the world are racing at breakneck speed to find an effective vaccine for the coronavirus, COVID-19. These trial vaccines are designed to produce a strong immune response, including a greater production of antibodies and longer-lasting protection against viral and bacterial infections.
The University of Nebraska is part of a global hunt for the much-needed protection against a virus that has played havoc with the world economy, forced people into self-quarantine, and infected millions of people. As countries have attempted to control the spread of this deadly pandemic, one of the larger concerns that has surfaced is the fear that a second round of COVID-19 might strike within a short time. This concern has caused researchers to place top priority on developing a vaccine as quickly as possible. The church believes in following the health principles. The church also believes in following science that does not conflict with the Bible. So you have to decide whether you do your own research. There's several vaccines, AstraZeneca, Pfizer, another thing. Which one you do your research, which has a greater percentage of success. You do your research. You also listen to established scientists who have their own concerns. Don't just listen to those who make the vaccine. Listen to the other side so you get a balanced view. Then you claim Psalm 32 verse 8. The United States National Institute of Health, NIH, is coordinating the work with laboratories, universities, and research institutes in a frantic attempt to discover a vaccine. They've begun their first trial studies in Seattle, Washington. About 2/3 of that study's participants have gotten the first of needed doses. 40 healthy volunteers at the Kansas City Research Lab and the University of Pennsylvania have also begun clinical trials using this vaccine. One medical pharmaceutical company, Inovio, is working with Chinese researchers. One medical pharmaceutical company, Inovio, is working with Chinese researchers to establish a similar study in that country very, very soon. These early-stage studies are a first step to see if a vaccine appears safe enough for larger tests needed to prove whether it will actually protect against the virus. I do believe that the act of getting vaccinated is the very essence of what the Bible tells us when it says, love thy neighbor. Right? And while some churchgoers push back on the vaccine, saving lives is a Christian call. Jesus said to love one another. Harvey Stark, who is an associate professor of religious studies at Sacramento State, says that faith leaders could do more to boost vaccination rates among those who are still hesitant. Sometimes you find that politics is much more important in these groups than the actual religion. So if you look at the text, the theology of the religion, it may actually encourage vaccination. If the Lord tells you to take it, you take it. Don't be too afraid. Remember Paul in Acts 28, he landed on an island and a venomous snake bit him. Are you with me? He shook it off. Why? Because he was about God's business. And so if you consider the vaccine venomous, you have a God who can take care of you. But seek his direction first. Are you with me? God keeps his promises. I will instruct thee and teach thee in the way which thou shalt go. I have to go to Fiji in July for 2 weeks. Now I have a choice. I can go with no vaccine and I enter 14 days of quarantine before I begin a 2-week revival. Or I can take a vaccine and go straight into the revival, so I'm still talking to God. Your choice with God's direction, and God does not fail to guide his people. He may tell you take it, he may tell him don't take it. All right. Excellent. Yeah, I think by the time they, when they melt down the ingredients to make a vaccine, these things are so hyper processed that it's almost being boiled down to its, its base ingredients. And if the vaccine is going to save people's lives, then it's probably a good thing.
ties. Can't preach at the front if you ain't wearing ties. Eurocentric worship is what we authorize. Christ was white. Ja, dan waren we 10 minuutjes weer zoet. De onluku, shi, tak wachti. A denominatie, etja de leden goe rustig voedo mee. Heb je 1 kritische kanttekening gehoord? Je jere one sting, althans voor de video die zie, voor de leider die tagje, no, ik niet. Randy Skeet, de gekleurde spreker, biggie evangelist. Dat was politieke uitspraak of wat, doe een benadering van Chinese politiek. Dan moet ik weer bidden hoor, voor if mim tegen is, maar if dem go of niet kan, de mim biggie baka. Want de man is niet zo happiger voor, dat proef je, dat voel je. Maar hij gaat een politieke uitspraak doen. Niet voor en ook niet tegen. Terwijl we wachten op een muur, tegen A of B. Heel duidelijk. En tegen je bid tot God. God gaat je zeggen dat je zijn de wachter dit op een muur. Voor wat? Een wachter dit op een muur. Voor tegen je, voor bar je. Dat na een oroko. No so gaat ook een bekado refi. Voor broadcast van boskopu. Die alle de leden in afoto. Dan heeft hij geen wachter nodig, hè? Heeft hij ook geen spreker nodig, hè? Een preacher, een prediker, een leraar heeft hij ook niet nodig, hè? Dus een simpele benadering als bid tot God, hij gaat het jou openbaren. Want mino aan tegi, ik ben er een beetje te laf daarvoor. Mino aan las mi roko, ik wil nog niet met pensioen. Mino aan tak de yagimi. Nou, ja, oké. Dan je potjes refi in alle de tekst zou lezen van wachter die blind is of geen kennis heeft of een niet blaffende hond is. Of of een wolf in schaapskleding. Dan zegt de spreker, Randy Skeet, niet dat ik hem op hem focus, maar dat zegt hij, Paulus, begodo evangelie woroko, dat was sneaky, bebit Paulus was gevaarlijke sneaky. Paulus teka sneaky, seke anu, en dan vergif die a sneaky spoit going Paulus, no woroko, want Paulus bedoel aan woroko gigado. Dus if mi vindt dat je a behandeling die si a spoiti, die si a dede spoiti, na ma gif, dat gado o neutraliseer ook to a behandeling die si a dede spoiti. Oh, is het zo? Is het zo? Zo werkt het niet, want de Bijbel tegen u, gij zult de Heer uw God niet verzoeken. Verzoek gado dat je doet, dat je zo op zangay. Maar tegen no be sabi, je wist het niet. En je drinkt wat merkie in zo'n smapot, want vergif je, if you juru no doro of jou worok of du gigado, dan neutraliseert hij het, ja. Maar if you shit takama kati vergif go in asani, dat ik neem hier, drink, dan, oké, abba redenering dat die. Ik ga drinken en niks gaat met me gebeuren. Abba berekening dat die. Oh, dus you nanga you hier verstang, nanga you YouTube, nanga you internet, nanga you score, nanga you inzichten, nanga you satelliet TV, nanga you o tegi desma. Ga het doen. En als je vindt dat het vergif is, dus ik vind dat het vergif is, en ik laat me gezeggen om het te gaan doen, dat gado o neutralisering gimme, soort gado euro koso. Ana wandi mi sabiere. Sabidu na espressie. Yo, dede, je gaat sterven. Je gaat sterven. Nee. Intussen onshitahi de scoropching, de gemeenteleden, gemeentefaciliteiten, Advent Health,
Allemaal beginnen er aan mee te doen. Aksimi sa opsadya insranang. Aksimi sa opsadya insranang. Je hebt toch al gehoord, er is genoeg voor ieder in Suriname. Je hebt het toch gehoord van de hoogste man in het land. Aksimi sa opsadya insranang. Aksimi. Je rij Arki Radio, je rij een of andere populaire winkel, gaat ook een of andere de despoitie behandeldag hebben. En mensen krijgen korting als je gaat. En je kan een televisie winnen. Wat voor... Otende orwan loterij, wan TV, wan ijskas, wan brom, wan wagi, gi desma die dialyseer. Nooit hè? Gidesma die abi pacemaker van Odo. Nooit hè? Gidesma die abi insuline van Odo. Nooit hè? Nooit toch? Wat is nu zo apart? Wat is nu zo apart? Grote groepen mensen, daar ben je troost in voor geen cent. Maar die de politieke partijleider go. Ja. Yoshi de kerkleider dadelijk. Nick James Ranang. Yoshi ding. Niet allemaal. Maar een hoop van ze. Yoshi dadelijk zo Tjayugo na strak bangi. Dan Woshi aan het eind. Woshi aan het eind. Woshi na einde. Suma teken kans en suma niet. Suma knap gi Christus en suma niet. Suma verzoeken gado en suma niet. Arkiren die skiet jaren. Arking. De man zegt gewoon, ik moet gaan spreken in Fiji. Ik heb of een optie voor going 2 weken quarantaine of met ik afaya job. Dan me go gewoon dan or mi dienst dan kot ik me op bakken. Oh, dus 2 weken quarantaine is je leven waard. Oh, het is je leven waard. Want aangezien het veilig is, dan is het je leven waard. Maar in het tegen is maar of je dwing of in het dwing. Nee, je laat het in het midden. Wat een wachter zeg. Wat een wachter. De rest van de mannen, pastors die we gezien hebben, if na Mark Findley, no se awan voor, ik ben zijn naam vergeten, het Raoul Kilbe, lobby archidedienst, geweldig goede sprekers en zo. Of Doc Bachelor. As Kanasi Joden. Dat we horen ik dat. Nu. Baka du luku alle de video. Dan me kona a vraag voor Ellen G. White Baka. De man van SUM TV, SUM TV, Oru het Kilsonet. Die heeft dus gevraagd. Of die heeft gezegd. Dat Ellen G. White voorstander was voor dit soort behandeling die Dr. Flanders voor Ellen G. White Stichting, dat je duidelijk, Ellen White no kisi een specifieke visioen of instructie voor tegen voor het vaccinatie nooit gebeurt. Niet dat ik in haar geloof, maar we zien van de teki een gezagsbron voor spreken jongens aan in. Die opmerking wil ik alleen maken. De teki een gezagsbron voor zijn desabi, oké, is mijn brief Ellen G. White. Ze is voorstander geweest van gezondheid en dit en dat en zus en zo. Dat is een gezagsbron, hoewel nou een visioen, die kan halen aan voor tegen op grond hiervan. Ze heeft gezegd, ja, er komt een tijd waarbij ik aanraad dat de mensen ervoor gaan. Dat is er niet. Maar de tekaning voor gebruik wat gezagsbron, zodat de leden arki aan motivering. Maar de kerk beïnvloedt niemand, hè? Nee, praten erover is geen beïnvloeding. Nee toch? Ik ben dom, hè? Ik ben dom. Ik ben niet dom, ik weet niet van de rest. Maar ik ben niet dom. Hier nou die mij takving, mi no kotei tak mi no ben bezig voor beïnvloed you voor no go.
Adolfo a video disi na fu beïnvloed you. Fu no go teki onrein potinis go teki you vroegtijdige dood. Dat metegi no. Fu no go fu teki wansani de oroko taki Lucifer en sim kon you sting. We houden het net daar. Dat wel naar bedoeling van video disi. Maar ik ga niet zeggen, nee, deze video had niet als bedoeling voor beïnvloed you. Mine beïnvloed you. Mina gewoon mitaki. Alle communicatie abilik doel voor beïnvloed you. Allemaal. Dus want broeder die ik kom, pastor die ik kom, dit wat ik hier ga tonen, dat mag raak. Dit wat ik hier ga tonen, met sorry tak migo, maar het is niet bedoeld om jou te beïnvloeden. Wie is dom? Ik. Ik ben dom. Misschien de rest, maar ik niet. Dus de vraag is: Ellen G. White had geen visioen dat er ooit in de tijd een of andere behandeling voor de hele wereld zou worden gemaakt met een Lucifer rotzooi erin. Onder andere, ze had zo'n visioen niet. Wat voor profetes is het dan geweest? Een wachter op de muur? Een wachter op de muur. Niet. Ze had geen visioen. Ashitaki, mensen hun DNA en genen met mRNA. Toch? Ze zullen worden beïnvloed, gemanipuleerd, voor schakel God gene uit. Is er zo'n visioen geweest? Niet? Wat voor profeet is het dan? Een wachter op de muur? I leave it up to you. Ik heb nog 2 teksten te lezen. En wel Mattheüs hoofdstuk 7 vers 15. Mattheüs 7 vers 15. Mattheüs 7 vers 15. En daar lezen we samen: wacht u voor de valse profeten, die in schapenvacht tot u komen, maar van binnen zijn ze roofgierige wolven. They are looking out for their own benefits. They are securing their income. That's it. That is it. Wacht u voor de valse profeten die in schapenvacht tot u komen, maar van binnen zijn ze roofgierige wolven. Aan hun vruchten zult gij hen kennen. Men leest toch geen druiven van dorens af of vijgen van distels? Want geestelijke leider, want kerkie, want wachter op een muur. No tegen je fugotek dede, maar in een werker van leven. Iemand die leven moet spreken voor mensen die geestelijk dood zijn. Nee toch? If de bemoedig je fugotek je dit de, jouw dood, D-O-O-D, dan mag je weten na de frok toefu awan die etja de kwafisi. En dat is de Satan. De Satan komt om te roven en te stelen en te moorden. Christus komt voor die libi en libi in overvloed. En voor de smadita hiyama, als aan die die libi al bescherm je libi. Sorry, zijn de obelezie Jesaja 56 vers 10. Kennis no de. Want Christus taki nanga yu ayoshi sa op zijn agronotapudisi. Fasmau de links, rechts bij de duizenden. Maar yu, no antra behandeling im abi. Dan voor yu long gotibri onder de vrij voor Christus in die aburg. Met de ogen zal je het zien. De siki sa op zijn agronotapudisi. En fasmau de. Niet door niks anders. Sa wordt tegen nu vervloekt als maar die pote vertrouwt op putra libisma toch? Die ze vertrouwen in de mens stelt. Of niet? Laatste tekst, dan maak ik nog een laatste comment then I retire for today. Mattheüs 10 vers 16. En dat zegt dus, Mattheüs 10 vers 16.
En niemand, nee, laat me zien, Mattheüs 10, 16. Zie, ik zend u als schapen midden onder de wolven. Wees dan voorzichtig als slangen en argeloos als duiven. Nee, je moet niet voorzichtig zijn. Je moet alles geloven. Want de mensen die op je afkomen, de mensen naar wie je luistert, de mensen zijn allemaal, ze spreken allemaal jou het beste toe. Of ze spreken leven over je uit. Hè? Ze willen het beste voor je hebben. Ze willen dat je het maakt. Allemaal. Je vertrouwt ze blindelings. Je gelooft alles maar. Maar je vergeet het dat woord die steeg je, Mattheüs 10 vers 16. Luku miseni na grondtapudisi. Lek wa rokomang als een kind gods. Te midden van wolven. Sa wolven edu. Sa wolven edu. Het tekst do lees zo net nataki. Luku schrijf je geestelijke sma. Je denkt dat nou een geestelijke. Maar zijn wolven van binnen. Nou, ben je in deze wereld te midden van wolven. Hoe moet je zijn? Je moet alles vertrouwen. Je moet meegaan met dit ding. Je moet meedoen. Je moet niets onderzoeken voor jezelf. Je moet geen eigen standpunt hebben. You just go with the flow. Want je wil ook op een bank ergens zitten. Je wil ook op een stream zijn. Je wil ook zingen. Je wil ook je Bijbel houden. Te midden van een groep mensen. Dat wil je graag hebben. Je wil niet dat mensen zeggen, nee, voor jou geen plaats. Want je bent niet een van ons. Dat wil je hebben. We hadden dat Christus stakjeren. Mattheüs 10 vers 16. Hij zegt daar... Mattheüs 10 vers 16. Hij zegt daar... hallo, famie, lasa hier prespak na po. Mattheüs 10 vers 16. Ja. Zie, ik zend u als schapen midden onder wolven. Wees dan voorzichtig als slangen. Nee. Degi sofi dringi. Degi gratis sani iteki. De motiveri igo. Argeloos als duiven. Nee, niet. Je gelooft alles. Je vertrouwt alles. Oh ja, we hadden nog één tekst. Handelingen 20 vers 29. Handelingen 20 vers 29. Handelingen 20 vers 29. Zelf weet ik. Paulus is schreef. Zelf weet ik. Het moet Paulus zijn daar, ja. Paulus denk ik, ja. Paulus. Zelf weet ik dat na mijn heen gaan grimmige wolven bij u zullen binnenkomen, die de kudde niet zullen sparen. Oh nee. Nu zijn we al in de hemel. Al de pastors, al de leraren, al de profets, alle geestelijke die je ziet prediken, leren en zo, zijn allemaal schapen. Wiens van je heren zei dit dat gisa de bemoedig je, zijn schapen, je vertrouwt het. Nou, we hebben een aantal opmerkingen gemaakt, hè. Ik wilde nog één opmerking maken, maar het ontvliet mij eventjes. Maar anyway, dat was het voor vandaag hoor. Ga voor jezelf op onderzoek uit. Gos don't denki analyseer vis refi. Go analyseer sang na overal bemoediging sami giyu. Sabi de rode draad. Seventh-day Adventist. Maar sabi tahi aboskopu fudatego gado na disi. Kom uit haar mijn volk. Mop uit Babylon. A verwarring. Mop uit dat systeem. Men leert jou fu doe mee. Dat is wat mij je leert. Doe mee. Don't. Er is een heel mooi lied. Ik te meteen miloba zingen dat hij nou one of the more mooi zingen sa Adventisten zingen. I don't want to be left out of the kingdom of God. Maar als zingen die zie is op van mij doe me cabaret ba. I don't want to be left out.
Furusma o God mee omdat de nou be left out. Ze willen mee met de flow. Niet uitgesloten worden. Nee. Dus they want to go mee met de flow. Ze willen daar in het gebouw ook zitten. Ze willen deel zijn van die stream. Ze willen deel zijn van het programma. Ze willen deel zijn van het koor. Dus daar komt die motivatiespreker die hen komt motiveren om mee te doen. Kijk, ik als influencer, ik ben gegaan. Dus if you kon ook doen, dan gaan we samen gaan we zorgen voor die oplossing. Welke oplossing? Die oplossing van Christus of die oplossing van de wereld? I don't know. Mina sapsuma na yugado. Maar agado funu klaar je actief kon vernietigen grondapodisi. Dus voor de sma die wang redden de Libi door vervolg wansani sang zoveel informatie detail. Nee, het is niet goed. Desma die wang redden de Libi op die manier gaan het verliezen hoor. Is het een bijbeltekst? Is een bijbeltekst. Je gaat het verliezen hoor. You no vertrouwen hoor. Dat woord voor Christus, Psalm 91, dat kan je in de laatste deel voor de takrusiki. Nee, je maakt een motivatiespreker. Wan wolf kan de in schaapkleren. Die eluke egi belang. Die edine egi bere. Die edu mee. Misschien moedwillig naar een build back better. Je arki eng. Dan nou is schakel je hersenen uit. Want je want dit deel voor alle Zwitsani. Je wil geen outcast zijn. Nee. Dat je gono. Itekwansani sa yunangami. Uno sapsaning. Maar je neemt het tot je. Om dan te gaan ontdekken. Wacht. Hiermee kan men mijn geloof in God van een afstand. Zonder internet, met internet, uitschakelen bij willekeur. Wacht. Ik word deel van een matrix. Wacht. Ik ben te volgen via een netwerk. Wacht eens even. Als men mijn gegevens uitschakelt uit die grid, dan ben ik toch uitgesloten. Turning back, no there. Wacht. Volgens mij, me make one fout voor me hier liberen. Wacht. Want maar koor me. Wel, Oliba san ik ja zo. Prijs de Heer met blijde galmen if you know fadong de influencer. Die influence van deel voor Gogba. Prijs de Heer met blijde galmen. Prijs de Heer, want a punt sambewani akon. Er zijn jammer genoeg in verschillende denominaties, broeders en zusters, die aan het begin van deze plandemie wakker waren, huiverig waren, een beetje afstandelijk waren, een beetje nadenkend waren, maar die deno abi geestelijke leider, de very sma. Die ben de wakker, die ben de huiverig, die ben de afstandelijk, die ben kijken de kat uit de boom, die ben praten naar omensma. Nou, doe dit en doe dat, gezondheid dit en gezondheid dat, gebruik dit en boost je immuun op en doe dit. De very adventisme. Eenmaal de nog habi geestelijke leider, they're now part of the grid. If they be abi geestelijke leider, they wouldn't be part of the grid. They would have been led to choose life. But they have been, somebody failed them and they acted upon own accord. They do so like fa de firi na ini vrees en de fadong gi a verleiding, a manipulatie en a misleiding. Wie, oh wie draagt de verantwoording?
te awoyo yagi newoshi sa o gebeur. Ik wil met een foto afsluiten. Hè? Mi want tap na foto. Pa foto of mide. Ben puta foto. Puta foto ja. Mi puta foto ja. Ik heb zoveel gedeeld. En wellicht zal je morgen, overmorgen, een of andere geestelijke van je gemeente horen uitleggen hoe dat ding wat men bezig is te doen in deze wereld iets goeds is. Moet je een visuele voorbeeld voor een kronkelpraat voor jou. Ga je gewoon een visueel voorbeeld geven. Te jou le kerkimang wa leg uit van asandis boom. Mosoria agebous. Mosori sami et mi was manek mi o denki fu ataki sayo taki. Fu praten goed, sa ze maar de bezigheid doen. In een grondtapu, voor zijn je vindt dat christen moest doen mee. Dem go mee. Ze moeten meedoen om zich te beschermen. Om deel te zijn van het antwoord. Luku, kijk met me. Kijk. Kijk even met me hoor. Ik ga bouwwerk dat je. Na dat mo denk je. Ik ga bouwwerk dat je. Dat me denk je. Het is een bouwwerk. Nou wat toesma bouw in wan kondre wan presi. Is goed hè? Het is goed. Het is veilig hè? Penthouse mi wani. Mi wan tanta pa penthouse. Bovenste flat. Dus man die otek Ellen White. Tek Pastor Doc Bachelor. White Horse Media. Noem maar op. Foucault leg me uit dat ik doe mee naar Build Back Better, een 666 systeem, een nieuwe wereldorde voor de Romeinen, na die siwambo. Dis nek ja, nek dape. Wat je net daar ziet, dat naar redenering. Het staat geweldig goed, het is veilig, we kunnen allemaal opbouwen, geweldig. Maar dan gaat dat met tapoefti hoor. Ik wens je het allerbeste toe, Tamara nou woroko debaka en voor de mensen die gaan werken. Ik hoop dat je oroko boom en taka go vlot en dat je go onderzoeken. Google voor jezelf God noem, God gene. Moet schrijven even. Google dat op YouTube, God gene. Dat je leert van sani. Je leert Fademanka schakel geloof uit wat Libisme uit, wat de militairen in Amerika al hebben. En als je het mij vraagt, dat is men bezig te doen. De God gene. Via precies een behandeling sa de geno in a grondapodisi. This is not fake news. Google het. Google het voor je. G-O-D. Ik heb het geschreven. God gene. Google het. Je ziet een aantal video. Ik weet niet welke het is. Bekijk allemaal. Je vado net tapu. Te zijner tijd kom ik misschien ergens door de week met special dat van God gene. Oh, Mark Vintley heeft gezegd het bestaat niet, no? Het bestaat niet. Men kan je niet... nee, het bestaat niet. Oké. Jesaja 56 vers 10. Blessings, shalom. Mebar alas ma odi... die gekeken heeft, die gebleven is tot het einde, met tak in het bijzonder, zuster Refine Odi. En dank voor de tekst die je post, want daarmee dan smakan zoeken de tekst, voor lees de tekst en het aanvullen ook voor jezelf. Dus gegroet u allen en blessings. En ik denk dat ik brada die chat als laatst. Ja, ik had een video voor je gestuurd, nou, een instructievideo. Want je hebt het tot een bepaald moment, maar specifieke dingen, na echt de video in gevolg. En ik hoop dat je eruit komt, zodat, ja, hoe kan doen deelzaam.
But blessings, shalom. May the Most High bless and keep you. Waar moet ik eindigen? Ja, waar moet ik eindigen? Waar moet ik stoppen? Huh? Waar moet ik stoppen? Ik heb niks om mee te stoppen. Ik stop gewoon met een zwart scherm. Na? Nee, mo stop na nga disi.